En welkom hier in Holvert bij dit verkiezingsdebat van wat eerst Friesland. Mooi dat je hem er binnen. Een volle zaal en ik nog een heel soort meisjes thuis. Hoop je mooi dat je hem er ik bij binnen. Want ja, er valt dadelijk wat te kiezen. En wat is het dan geweldig dat als het haast Safir is, dat we gewoon weer bij waar komen kennen. Dat we met mij en waar gewoon in een tafeltje zitten kennen, omdat de crisis achter de rug is. Maar ja, wanneer de crisis voorbij en dan komt er een oren, misschien nog wel volle grutteren in alle hevigheid op u aan. Ik op u. En dan wordt alles relatief. En dan vraag je jezelf al, ja, had het nog wel doel om te discussiëren over een blauwe container, ja of nee, als de vrouw in de branche zit. Maar als je daar ontdekt jou en zegt dat hoeft dan ik al hier net meer, want het komt toch al hier op een kop verkeerd, dan jou je daarbij del. En is een verkiezing net correct het hichtepunt van de democratie waarin we Shell litten kennen, dat werd het echt om dit, uw vrijheid, dat we daarmee in waar vaststehen. En dat het democratisch bestel werd je een heel soort van vrienden kennen en werd een heel soort net ontdoogd. Misschien toch van al die orenvarianten nog wel het allerbeste is dat we hebben. En dat we heel dankbaar voor wezen mij. En ik zou zeggen, een van de geweldigste acties om Sjen te litten, werd wij als land voorsteen, zo wezen een geweldige opkomst bij de verkiezingen. Daar kan je hem verzwargen en je hem thuis ik en de politici waarom je u een beetje op. Want het gaat jong wel over die lokale politiek. En dat doen we mij de listloekers van de partijen, haast alle listloekers ben je, alleen de VVD komt mij in nummer 2, maar die wissel je dat wat aan, dat leidt er dadelijk wel uit. En die mensen komen om hun verhaal te vertellen. Alleen had ik betoogd, ik wil je net alleen nog maar stingen om de microfoon vast te houden. Ik wil zeggen dat we er even wat zwoeng in krijgen en wat duidelijkheid. En al te wie het weidige en breiige verhaal, daar zit je hem net op te wachten, de meesten thuis net en ik eerlijk zijn, ik net. Dus we zien ze wat scherp te houden. Nou, hoe doen we dat ongeveer? Het programma gaat in 1 terug. Je hebt al koffie gehad, dus dat scheelt. Wij discussiëren over een tal thema's. Dat doen we 1 op 1. Dus komen hier 2 mensen jongen mee te staan. We lezen haar een stelling voor. Die discussiëren daarover. En vervolgens zie ik dan nog een rondje langs de oren listloekers die het bij dat debat net mij dienen. Vervolgens komen er 2 oren en ze roleert dat. In de volgende ronde, daar gaan de listloekers zelfs even de regie over mij waardse debatteren en waarover. Zij mij elk een orenlistloeker uitdagen op een bepaald onderwerp wat ze zelf kiezen. Dus dan gaan ze zelf ja, de vinger aan de pols voor dat onderwerp dat ze onsnijden willen en mij waardse discussiëren willen. En daar zit natuurlijk ook alweer een soort tactische keuze in van waar kies ik dan? Kiezen we al hier dezelfde? Uw meer skippelijke vijand misschien wel. Ja, dan zit hij de hele jongen hier Faraon in de spotlights. Kies je in die het heel vier bij je voet zit, dan ben de verschillen van tevoren wel duidelijk. Dus misschien maar je wel iemand die dicht bij je zit. Ja, ik ging daar net hoor. De politici mij dat al hier zelf uitzieken. Maar we willen wel even weten, waar kunnen we eigenlijk kiezen? Nou staan hier achter mij nog lege stoelen. Maar die vullen we op, want daar in een zwethokje, ik ga krijg even een hoekje zoeken. Daar zitten ze al klaar. Zenuwachtig of net, dat weet ik net. Maar ik zou als eerste hier graag gaan willen van de Partij van de Arbeid, Griete Skaafstal. Ze weten net wat als eerste mee, dus dat wordt het dan even. Zit Griete natuurlijk helemaal achterom. En dan wordt u nou naar voren scoot, u die klaarkamer. Griete, bist al onderweg? Ja, dat bist. Nou, hier is Griete Skaafstal, Partij van de Arbeid. Nou, mooi dat ze ik bist. Ik moet zeggen, ik toch bij die willen zo'n de eenzame fietser in de rie. Kerst je daar wat bij in denken? Ja, maar deze eenzame fietser had het toch echt wel mooi op in duo afsluiten, dit ritje. Ja, maar ik denk van, ja, landelijk jongen, die grote Partij van de Arbeid wie al in was krompelen. En dan nou op lokaal niveau valt het ik net daar om ja, de zaken goed op een rit te houden. Hartvolle stocht van, waar ben ik aan begonnen? Nee, want ik hou altijd van onze politieke programma's tegen. Ik ga de reg heel rug houden. En dan ben ik achter blijven staan. En ik denk, uiteindelijk hebben we weer een expansie gewoon in de vorm van de heer Lammering. Dus een hele goede samenwerking op Grien. Dus Reet en Grien together. En daarmee werken wij onze
verkiezingsprogramma. Reed en Grien, zeist. Ja, er zijn meer partijen die dat ik zeggen. Hè? Wij zijn Reed en Grien en een beetje kleurrijk. Ja, ik denk dat vooral dat wij in de periode heel bot gaan onderscheiden op onder andere de moties die we gaan inzien in relatie tot de duurzaamheid. En ja, dat is net altijd steun. Dus ik denk dat wij op dit moment wel de meest groene zijn in het segment. Ja, daar hebben we verschillend toe, toch? Neem ik gewoon. Ik zou zeggen, zie je een plakje op een van de stoelen? Ja, je zit niet midden. Oh, links. Maar net uiterst links, joh ik. Er is nog wat rond. Ja, toen wist dat dit voor de kijkers rechts is, hè? Ja, dan pak ik zelf de oorwaging. We willen er graag nog iemand bij hebben. Pieter Braaksma, die ik in de buurt? Ja, Braaksma. Oh, ja, die zit ik in de klaarkamer. Die wie nog even de tactieken ontbespreken. Welk plak moet ik in de opstelling dadelijk innemen? Nou, hij komt onderwijs hierheen. Kom maar, Braaksma. Ja, dit is bekend terrein van jou, hè? Pieter Braaksma van Gemeentebelangen. Ja, goed jong. Zo'n debat, show je daar dan nog zin op? Ja, dat is al je spannings. Ja. Ja, u kan niet eerst erbij, het is net zo, hè? Nee, ik had er geen les van. Je bent wel vergroeid met die gemeentepolitiek. Nou, ja, de politiek, ja, je wil graag wat van mensen budgetten. En ik denk dat je dat dan via de gemeente het beste doen kan. Vroeger in het bestuurden zetten, op dorpsniveau, zeg maar. Ik wil landelijk, maar als je van je eigen mensen wat budgetten wil, dan denk ik dat de politiek een hele mooie wal is. En vooral de gemeentepolitiek. Ja, maar ik merk vaak politici zeggen van we moeten wel zien dat we de jeugd er wat meer bij beloeken. Ja. En dan doe je dit voor de 186ste keer. Dan denk ik, ga je hem geen jonge meisken? Nou, helaas hebben ze me nog nooit aan de kans gehad. Alleen ik moet nog heel goed oppassen, want er komen ook gelukkig jongeren aan. Ja. Ja. En je gaat je eigen positie nog wel even bevruchtje maken als listloeker. Nou, ze hebben je op deze positie zet. Je woont eigenlijk helemaal net. Dat zei ik net. Oh ja, je zegt ik net, ik had het vrijwillig verkeers niet. Ze gaan mij erop zetten. Nou, als je het werkt bij ons democratisch, en ik word er van u bij de partijen, ik hoop ik. Maar je ken je op, Jan. En dan is er een soort kiescommissie. En die bepaalt op welk plek je komt. En dit plak mij jezelf kiezen. Word je rechts of links of in het midden? De deugd zit in het midden, maar ja. Als jou dat binnen, dat weet ik net. Ik ben benieuwd dat Jouke Douwe de Vries in de buurt is. Ik denk het wel, want ik ga hem niet schrik als jongen. Jouke Douwe die maakt het nou even een sprintje om terug de Sido je binnen te komen. Jouke Douwe de Vries van Zin. Nou, morgen zal direct bij zijn. Liet ik nog even zien van de camera. Nou, we hadden niet al Griete Skaafstal die zei van ja, wij zijn van Reed en van Grien. Ja, dat weet jullie ook, hè? Ja, wij zeggen van wij zijn de lokale, sociale en groene partij van wat is Friesland. Ja, dus het is, zij kapen eigenlijk de onderwerpen bij wij, mag ik het zo wat zien? Nou, wij kapen, ik weet het net. Wij hebben eigenlijk al een keer zijn van, wij zullen ik misschien wel makkelijk kennen. Dat hebben wij eigenlijk al een keer opperen, dan moeten we jaren verliezen. Nou ja, je spiet er dat er net van komt. Dus ja, elk zijn eigen, wij staan hier voor. Nou heb ik daarom de periode wethouder geweest. Wie dat de ultieme dream? Ik vind het wel machtig mooi werk. Of dat nou de ultieme dream wie, ik heb het jaren van me uitschoten. Ik denk van nou, dat is niks voor mij. Maar elke dag vind ik het wel heel mooi werk, ja. Ja, dan kom je wel in een positie dat je aan de ene kant ben je dan de politiek leider, maar aan de andere kant, zeker in dat duale stelsel, sta je eigenlijk aan de andere kant en ben je een soort bestuurder. Ja, wringt dat net? Nou ja, ik denk dat je dat inderdaad heel goed skierde, Matte. En ik sta hier nu als listloeker van Zin. En ik zal dus ook politieke statements maken. En als bestuurder ga je een andere rol. Dan vier je uit wat de rieën ik wil. En dan doe je dat ook maar een coalitie. En ja, dat is een andere rol. En die past mij ook, want in het onderwijs hier gaan we ook zo'n soort rol. Ja goed, als een kiezer je op stritten nou treft, dan weet er nooit wat voor pet had die man nou op. Is het zijn politieke pet of zijn bestuurderspet? Dat is wier, maar ik hoop dat die politieke pet ook een pet is waar ik zelfs verstaan en dat we dat ook uitdragen in een college. Dus misschien laat het ook net z'n vier op elkaar. Nou, dan zie ik een plakje en dan vreeg je wat Geertje Skoorstra komt van het CDA. Even zien, ja. Oh, dan is het een beetje rechts van het midden, of links voor de kijkers. Ja. Het zit noffelijker naast Pieter dan... Oké. Geertje Skoorstra, CDA. Goeie. En welkom. Mooi dat jou hier binnen. Ik lees dat jou ik aan bakken door. Ja, ik maak graag bakken inderdaad. Ja, gewoon gezellig, maar de ben.
Maar is dat een soort voorwaarde bij het CDA? Had je vrouw binnen bij het CDA dat je dan vooral goed bakken moet? Nou, ik ga nog weinig van zijn bak. Dus. Dan is ze misschien net weer op ingezet, maar ja, dat weet je net. Oh ja, maar ik weet dat vrouw Poepjes ik zo'n bakster is. En die komt er ik mee naar boeten. En in campagnetijd dan liet ze meestal vaak ik even meeprioren van haar producten. Safir is bij jou nog net. Nee, want ik had ijs te druk om nog zelf te bakken. En we gaan een verbouwing van de keuken. Dus die had er ik een paar weken uit West. En toen kook ik niks meidje. Oké. Nou, dat is een goede smoes, maar we horen dus nog wel wat van jou te goeden. Nee, wist geen smoes. Ja. Nee, nou, heel Holland bakt komt er ik weer om. Heb je daar wel eens op praktiseerd? Nee. Nee, eigenlijk net. Nee, het mag er zelf blijven. En dat je dan naar die gemeente die is joggen, bakken ze er daar wel wat van? Oh, daar ben ik wel aardig kritisch op, ja. Ja. Oh, hoe kan dat? Nou ja, ik vind dat je je zin laten maken. En dat gebeurt notabene? Ja, dat gebeurt min, ja. Ja, ik zou zeggen, joh, ben de politiek leider van de grootste partij. Ja, wij zijn ook aardig actief op paard, zeker. Ik zeg niet dat ze dat net goed in hebben, maar ik zie het ook in dwarsbelang ten aard. En dan merk je toch dat je de politiek nodig hebt en dat je contacten lezen wordt. En ja, dat is toch best wel een ding. Een ding zoals van nou, Sjorgens is wel, Jerris is wel, maar wij altijd het initiatief nemen. Maar waar is dan ze? Jo binnen toch nou de bepalende schakel hier in de politiek? Wat zullen we nou krijgen? Ik ben ook de bepaalde schakel, maar dat ben ik nog net zo heel lang, hè? Dus wat dat betreft... Maar dat was misschien wel de reden waarom je dat willen wonen? Dat was zeker de reden waarvan ik dacht van ik stel me zeker kandidaat gemeenteraadslid. Nou, dan mij jong van je oor bieden. Zullen we het even zien hoe vier dat we komen. In het tussentijd dat jou een plakje ziekje, zou ik het leuk vinden dat Klaas de Jager hier komt. Ja, even zien weer. Ja, oh, je zocht meer naar het jocht. Ja, dat past. Ik wil weer bij het CDA verzeld. Maar trouwens, ik wil bij de Jager. Kom verder. Ja, die komt uit het Schuster, het podium uit. In het jocht, Klaas de Jager van de ChristenUnie. Goeie. Goeie. Zo, daar zit de camera voor de meesten thuis. Ga je me trouwens een grote aanhang die het nou voor de televisie zit? Wat denk je? Ik vrees het ergste. Je vrezen het ergste? Ja, ik denk dat de meesten... Er zijn heel veel programma's natuurlijk. Jongens op de televisie. En dan mij een keuzemaatje. Als je zegt van ik ben politiek geïnteresseerd, ik wil dat even zien. Ja, dat zou dat heel mooi wezen. Ja, we leven in een tijd van on-demand. Hè? Dus we kennen een heel soort programma's. Kennen ik zien op een moment. Letter in de tijd. Dat ze geen les hebben van, nou ja, geen concurrentie van dingen die het nou weer gebeuren. Dat klopt, dat doe ik zelf ook wel eens. Jo, ben ik al iemand die een schoft meedraait in de politiek, hè? Nou, een schoft, een jaar of nieuw, denk ik. Oh, ja, dat vind ik een schoft. Nou, nee, ik ben al 40 jaar bij mijn baas, dat vind ik veel langer. Je bent van doel om nog veel langer in die politiek te blijven. Nou ja, die tijd met Gunther misschien wel. Toen ik je herinnerde, het zeg ik ook al van die posters. En het liep wel eens dat die posters een beetje qua formaat onpast wie bij het postuur van de listloeker. Maar van jou zeg ik helemaal net een poster. Nee, van al die kandidaten, daar heb ik bewust voor gekozen. Het is een beul voor werk. We gaan 52 dwarp maar niet in staat. Nou, ik vind, als je dat door, dan mag je echt bij al die liedse dwarp met ons gaan. Nou, 3 set per dwarp. Nou, keer 2, keer de kosten. En we vinden toch een stukje milieubelasting. Het waait voor, het vernielt, het gaat de natuur in. Je moet het echt weer opruimen. Het moet net zwarten, het wordt verbrand en daar gaat het heen. Dus we zijn van dit moment door weer geen verkiezingsbord meer. Maar we toeren met uw caravan terug de gemeente. Het is net echt caravan waar, hè? Nou, in de zaterdag heb ik prachtig mooi waar. Want... Ja, dit waar is geweldig, maar wel wat fris nog, zoek ze. Voor jou maat, 3 maart, wat wil je? Ja. Dit waren in januari, maar niet misschien Riedekend. Je sliepen er net in, denk ik. Nee, Safie ben we dan net. Oké, nou zie ik je plakje, rechts of links. Ik vind Griet de Bloot nog een beetje meer aan deze kant. Maar Joost zie ik je plakje en dan ben wij benijd uit BVNL en Johan Talsma een paard banen ken terug de krochten hier van het MFA. Of eigenlijk maar precies de MFA, hè, want het is de accommodatie. Ja, daar komt er al aan. Johan Talsma. Nou, Jo, ik maar welkom. Ja, welkom. Welkom al, ja. Ja, je banen er wel van dadelijk in met die campagne, hè? Nou, weet ik net. We houden maar bescheiden, toch? Nou ja, ik weet het. Ik vind die borden dit in broeken net echt beskiën. Nee, maar het moet wel een beetje opvallen. Hè. Meestal maar dat denken dat ze s'nachts bij het lezen, hey, Talsma, hebben we ook nog een jongens, jongen. En, nou, ik weet dat het van jou pleit dat meestal nakt van jou wekker lezen, hè? Nee, maar dat pleit vast goed. Maar luister, als je zichtbaar bent, als je net opvallen, dan veert je zich gauw. Ja. Nou, ik ga wel even toch
Zo de goede jas aanloeken als er in heen gaat. Want je ging natuurlijk eerst de jas om van de ELP en toen van Forum voor Democratie. En die jasjes ben weer aan de kant hong. En nu is het BVNL. Ja, dat is BVNL, ja. Klopt. Kent ik wezen dat we niet hier weer een andere partij achter jou namens joggen? Nee, dan ga ik op. Ja. Dus nou, als dit het net is, dan ben we van jou af. Nou ja, ik wil het wel een beetje nuanceren, want ik weet wel dat iemand elke keer weer oprakelen wil. Maar Ik raak al niks op, ik stel alleen nog wat vast. nee, maar jou zei ze, nou dat. Landelijk, hier kon ik in ELP wijzen. Ik ga ELP oprichten op het laatste moment destijds, omdat ik toen een petitie tekend had voor de markt. Om die sportverplaatsing. Ja, dat is bekend. Daardoor moesten we heel snel een partij oprichten. Dat hebben we toen, met vol bravoure hebben we die van zet gekregen. Maar later kom je er gewoon achter dat sommige dingen werken net. Dus nou vandaar BVNL, frisse manier de gemeentepolitiek in. Nou, zo zie je een plakje dat uiterst rechts of links in het midden. De deugd. Hartstikke mooi. Even Sjen, nou ja, de VVD willen we er graag bij gaan. En dat is net een listloeker dit keer, maar dat is Anton van der Aar. Wel een bekend gezicht bij de VVD. Komst erbij, Anton? Ja, joh, die weet ik het paadje te vinden. Net een listloeker, maar noem het waar. Ja, dat zwaait ik al even naar het publiek, als dat het een hele gebroekelijke wijze van opkomen is, hè? Ja, goed, het is weer eens wat anders, hè. Want normaal in de raad komen we gewoon binnen en dan gaan we zitten. Maar ja, nu kan ik iedereen even zien, in plaats van dat ze mij zien. Nou ja, zij zeggen jou, ik, hè? Ja, nee, nu wel, ja. Dat is wel een hoog podium trouwens zo. Ja, dat vond ik wel, maar ja, dat konden we zo gauw net wat leger krijgen. En dan zit er ik nog een heel soort meesken thuis, die willen jou ik nog graag hebben, Sjen. En ja, wat is voor jou nou de motivatie om die politiek in te gaan? En daar ben je al heel schoft actief in. Nou, ik ben inderdaad al 15 jaar actief en het is ook hartstikke leuk om te doen. Omdat je juist ook heel veel voor mensen kunt betekenen. Niet alles, want als gemeente kunnen we natuurlijk niet alles. Maar goed, ik vind het mooi om dingen te doen, voor mensen dingen op te lossen, zaken op te lossen. Nou, dan kunnen ze bij mij terecht. En ik zeg altijd, ja, ik ga het proberen. En als het lukt is het mooi en als het niet lukt, ja, dan blijven we gewoon proberen. Maar ben je dan een soort ombudsman of zo? Ja, misschien wel. Want ik zag dan, ik wil bij die, dat ik online daar vaak even een ziekje heb van hoe vaak stemmen de partijen mij het voorstel van het college. Ja, dan is dat altijd in de buurt van de 90% dat de partijen het mijne waarin is binnen. Nou ja, als er een goed voorstel is, dan kun je er natuurlijk voor stemmen. Maar je weet natuurlijk ook dat voorstellen kunnen worden aangepast. En dat hebben we in het debat gedaan. En ik denk dat we afgelopen 3 jaar daar voldoende debat over hebben gevoerd om goede besluiten te kunnen nemen. VVD is landelijk op afstand de grootste partij. Had ik nergens les van wat er gebeurt. Die belogen gewoon de grootste, zal ik het wel. Hoe kan het dat je nog net een hele grote serieuze rol van budgetting speelt? Nou ja, goed, zoals je weet, lokaal wordt er anders gestemd. 50% van de mensen die landelijk een landelijke partij stemmen bij de landelijke verkiezingen stemmen bij de gemeenteverkiezingen lokaal. En we hebben natuurlijk veel concurrentie wat dat betreft in de liberale hoek. Hè. Iedereen noemt zich liberaal, of de meeste. Ja, goed, en daar zijn natuurlijk wel meer partijen om daarop te kiezen. Alleen, ja, goed, de VVD is de enige liberale partij. Dat vind ik ook. Daar wordt misschien ik wel verschil toe. Toch, zie ik even een plakje. De Waddenpartij heb ik nog. En dat is, zeker dat we in Holwert zitten, misschien wel een soort van thuiswedstrijd. Dus het zou mooi wezen dat Alex Hazelaar hier binnenkomt. Ja, daar is er al. Had speciaal naar de kapper west. Nou ja, ik weet net speciaal voor deze gelegenheid, maar toch. Ja, dat zullen ik het beste hier eventueel. Ja, misschien is dat ik wel weer tekenen tot je zit van, nou, er zijn altijd orenroutes die ik naar Rome leiden. Maar kom er maar bij, Hazelaar. Ja, Job, zie je het weer, hè? Bij de vorige verkiezingen win je er ik al bij. Dat misleiden doe. Wat is voor jou de reden om te zeggen, ik probeer het nog eens? Omdat het de vorige keer niet gelukt is natuurlijk. En de Waddenzee verwacht van mij dat ik er wel iets moois van maak. Dus dacht ik, moet ik nog een keer proberen. Oh, je had even in Peteer weg met het waard. Ja. Ik fiets bijna iedere dag even langs de Waddenzee. Dat is toch het beste referentiekader. Ligt er lekker bij, dan gaat het goed. En je ziet soms dat het komt niet goed, hè. En dan is er weer iets met CO2 of stikstof, weet je wel. Nou, dat vindt ze niet leuk. Ik ben er graag komen, maar het waard praat nooit met mij. Nee? Doe het wel bijna iedere dag nou, want dat is belangrijk. Nee, dat maakt hij ja, net al daar. Geven en nemen en zo, dat soort dingen. En wat voor wat kregen jou nou van het waard? Je moesten bij mij dwaan? Doe het nog een keer, ja zoiets. Ze zei, probeer het nou nog een keer, want de vorige keer was Joost nu een beetje, ik ben snel zenuwachtig. Hè, en dan ga ik met mijn lichaam van alles doen. Nou, dat schiet niet op. Dus toen dacht ik, dan doe ik het nou wat rustiger aan. App,
vloed, weet je wel, zo op die manier. Oh ja. En dan met haar in gedachten probeer ik er dan het beste van te maken. Helemaal zin. Ja. Maar ja, je kan ook zeggen, er zijn zo'n soort partijen die claimen dat ze green binnen. Nou. Dus dat belang van het waard, dat zit genoeg Sint-Wurg hier in de gemeente hier. Ja, nee, en dat is dus precies niet zo. Hè. Dat is precies niet zo. Het is, en zou je zeggen, heb je dan ook een heldere mening over armoedebeleid? Ja, heb ik ook. Maar het wat blijft en is het uitgangspunt. Wat goed is voor het wat, is goed voor de mensen om het wat. En de Partij van de Arbeid die claimt dat het green is. En Sim die claimt dat het green is. ChristenUnie had een soort green standpunt, maar dat had je net genoeg. Ja, het is toch meer, ja, wat zou ik zeggen, een beetje drappig, hè? Slik. Het is toch iets anders dan groen. Drabbig. Ja. En dat roept, hè? Ja, er zijn net zo'n soort opties meer, maar je maakt een stoel, ziekje. En op het moment dat jou dat doet, dan hoop je dat van actief lokaal coach Klinkenberg hierheen komt. De doorstiet uitnodigend iepen. Daar ken ik net een heel soort orenlistloekers meer voorstel steen. Dus ik denk dat coachje het paard nou wel vinden mag. Jazeker. Zo komt deze kant maar even, mevrouw Klinkenberg. En mooi dat jou er binnen, actief lokaal. Zo die camera, daar hebben we nog even dat we de meesten thuis nog dagzien kennen. Want denken jullie dat een soort van jouw aanhangers nou via de televisie mij joggen? Nou, dat is wel te hopen, maar misschien hebben ze wel heel wat anders te doen wat ze belangrijker vinden. Maar dat zou heel fijn zijn. En als het geen aanhangers zijn, hoop ik dat ze het vanavond worden. Dank u. Ja, maar je kent inderdaad, ik zie ze van altijd over lokale politiek, dan kan er jong niet wezen dat belangrijker is als dit, toch? Nou, bepaalde onderwerpen wel, niet allemaal. Dus wij hadden het er net over, want het is wel heel belangrijk welke stelling of je toegewezen krijgt. Dus bij de een ben je sneller uitgesproken als bij de ander, denk ik. Maar Jofine hoort al wat van, want ja, dat mag natuurlijk in zijn gemeente hier. Ja, natuurlijk moet dat. Ja hoor, ben ik het met je eens. Ja, joh, had ik al een riek verliezen wat politieke activiteiten onbelangrijk. Eerst bij de Partij van de Arbeid, en dan zeg ik even op je website. Daar zit ik meestal op de Partij van de Dieren, had ik ook ergens jongen. En meestal mijn CDA-achtergrond. Dat is een hele kleurrijke club aan het worden. Ja, en dat is ook het leuke ervan, dat je als lokale partij van alle kanten dus eigenlijk ook medewerking krijgt en ook medewerkers. Want daar komt het op neer, dat wij een partij zijn met mensen die vanuit andere gezichtspunten bij elkaar dat gevonden hebben en samenwerken met elkaar. Ja, dat klinkt wel heel mooi, maar aan de andere kant is al je versplintering. Want er is al een groene partij, er is al een rode partij, er is al een groene kleurrijke partij en dan komen jou ik nog eens mee ongeveer hetzelfde. Nou, dat zegt u, maar daar komen we vanavond wel achter of we allemaal hetzelfde vinden. Want dat is natuurlijk niet zo. Wij hebben onze eigen standpunten. Hè, als u het goed gelezen hebt op onze website, want dat zei u net tegen mij. Dan hebben we er goed over nagedacht en doorgesproken en onze standpunten bepaald. En waar die verschillen zitten, dat vernemen we dadelijk. Er is nog eerst wel sjoer. Waar is die laatste eenzame gast? Ja, joh, mag ik nog hier kiezen? Ja, je wil de tas nog even mee, hè? Nou, wat krijgen we hier nog? Witte salad? Waar missen we nog? Soeboer. Aantjelle Soeboer van de FNP. Komt u maar. Nou, Soeboer, ik dacht ik hou de entree van jou even als laatste. Dan komt er een daverend applaus. Jo, kom maar ik op. Nou, ik vond het wat afval. Oh, het gaat best. Ja, voor me niks aan. Hoeft net nog eens horen dat we even zitten van... Als het graag was, doen we dat. Maar dan... Nee, dat gaat net om mij, jongen. Okay. Maar... Ik ben tevreden. Okay. Ja. Ja, ik heb wel eens vaker met jou praat ik in oren vermiddeld voor de radio. En dan zei je eigenlijk, wil ik liever geen politicus wezen. Klopt. Wat doe je dan? Vreek mezelf ook wel zo. Maar het is natuurlijk zo... Een politicus zat dat juurtedij naar voren gebracht wordt. Dus de Haagse politicus, om het zo maar te zeggen, vind ik net het voorbeeld van hoe jou het volk tjenje en vertegenwoordigen. En dat is het beeld wat ik net wijzen wil. Ik wil wel de persoon wijzen die maar de talenten die er had, de mensen uit de meerskip vertegenwoordigen kan op een bepaalde manier. Dat is het verschil. En dan ben je nog liever politicus dan dat je wethouder bent? Nou, op dit stuit denk ik dat dit mijn plak wijzen moet. Ik kom nog correct op het hoekje in. Ik ben de vorige keer voor het eerst keer en ik kwam vanaf plakje 16 de lijst op Stwarmien, maar de versierde wijn. Nou, dan denk ik dat het nou mijn plak wijzen moet om op nummer 1 de partij om te vieren en te zien hoe we het deze keer doen kunnen. Nou, en je hoeft hier dat drukte meisje om een wethoudersplak, hè?
Want jij bent de enige partij die het al verzekerd is van een plak in het college. En dat moet je bereiken niet. Ja, ik bedoel nog met de burgemeester. Hè? Ja, nee, maar ik mijn wethouder, hè? Ja, maar dat hoeft natuurlijk dan net. Hè? Nee, je zit er toch al in. En we kennen dat is weer. we kunnen wel een vastkat nemen of hij heeft op dat onderhandelingen. ja. Maar misschien dat letter nog even mat. Daar heb ik een verkiezingsuitslag bij nodig. Bij Nederig, is het zo? Ja, dat wist ik nog in, hè, 16 maart. Maar we hebben goede hoop. Ja, dat mooie is, voor de meeste cultuur, zie je door met een plakje. Ja, dat is net volle meter ziekje. Uiterst links voor de kijkers of uiterst rechts vooruit je op het podium staan. Maar het is misschien voor de meeste cultuur wel aardig om te weten dat we net alleen nog maar stemmerij gaan waardjoren wieken. Maar dat gewoon stembureaus, die manjes en die tiers al hier binnen, dat is al je nog uit de tijd dat vanwege corona er een heel soort beperkingen weer en meesten misschien net aan drokke stembus dwarsten. We hopen het altijd dat het een drokke periode wordt. Maar daardoor kan ik nog wat uitsmat worden. Welke stembureaus krijg ik hier binnen, dat weet ik net, maar dat is grif te vinden. Nou, we hebben hier een heel scala in de arena zitten. Al je mensen met ideeën, met idealen, met plannen. En ik al je ideeën over je gemeente. Je kan daar een keuze uitmaken. En soms denken we dat gewoon partijen heel dichtbij in was zitten. Maar soms krijgen we, zo gauw wat ze daar wat is, het idee van nou, daar zitten toch nog wel de nodige verschillen in. Nou, we zullen zien dat we dat duidelijk krijgen. Daarom hebben we wat stellingen geformuleerd in oerlees met de meesten van het MFA is dat jong. Er zijn meerdere debatten. Er is een slotdebat. Er is een debat nog in Kolmerland, zeg maar dat de Kolmerland van de Dwarpenfederatie daar. En hier dan aan deze kant van de gemeente in geerwerking bij de meesten van het MFA. Dus er zullen wat stellingen deel komen die het heel bot ik direct mij holvert en direct omkrieten te krijgen had. Maar dat had er dus alles mee te krijgen. Ik zoek voor een debat voor de eerste stelling. Je graag wel Aantjelle Soeboer en Anton van der Aar. Nou, aan beide kanten maar even in. Zo, het aardige is dat we mij een woltje mij een juchtje. Maar de zeel, dat is natuurlijk het publiek dat het weten wil en de meesten met de camera's, die brengen het ik nog bij de meesten thuis. De eerste stelling dat het Juno gaat is, wenningbouw moet eerlijk over stad en dwarpen verdeeld worden. En wenningen worden waar mogelijk eerst onder eigen jeugd tabedeeld. Dus wenningbouw eerlijk over stad en dwarpen verdelen. En waar mogelijk eerst onder eigen jeugd tabedelen. Ja, de FNP van Jem wie dat een van de speerpunten, hè? Dat is helemaal correct. We hadden zelfs een compleet onvalsplan op skreun. En waarom is dat zo belangrijk om dit op deze wijze te zitten? Nou, het is op dit stuit een van de allergrootste problemen die het speelt. En we sjuggen letterlijk mensen wrakselen om een huis te vinden. De jeugd maakt de dwarpen uit omdat ze daar net wijn blijven kunnen. Ja, dan leidt u sympathie daar. En dan moet je daar een plan op schrijven. Welke denkfout maakt hij? Nou, denkfout wil ik niet zeggen, want ik heb de heer Soeboer heel erg hoog. Alleen hij benadert het op een andere manier zoals wij dat zouden doen. Kijk, de huizenmarkt is ook onderhevig aan marktwerking. En het is op dit moment gewoon zo dat er een grote behoefte is aan woningen. Alleen er is op dit moment wordt er niet gebouwd. En dat is het probleem op dit moment. En daarom heeft de VVD in de Statenfractie ook een motie ingebracht, unaniem aangenomen. Die gemeentes moet helpen om de lastige procedures ten aanzien van woningbouw handen in de voeten te geven, zodat ze daar om hulp kunnen vragen. En ik denk dat je daar eens moet naar gaan kijken van nou, waar zijn er nog projecten die nog uitgevoerd kunnen worden? Wat ligt stil? Waarom ligt het stil? Dat moeten we eerst op orde krijgen. En dan kunnen we zorgen dat er meer gebouwd gaat worden. Jij bent daarop wacht je? Nee, vanzelfs net. Dit had de hoogste prioriteit. En de heer Van der Aar die zei de markt die maakt hem maar redden. Wie kan uit van de marktwerking. Dat is een mooi liberaal idee. Maar je laten de mensen in de keld staan Van der Aar. Letterlijk en figuurlijk. Want het is, marktwerking is mooi, zolang als dat werkt. Alleen nog wenje is een groenjeugd. En op dit moment zijn er dus mensen die net gebruik maken van dat groenjeugd. En daar moet je ingrijpen. En dan moet de gemeente zijn rol als huisvester weer pakken. En die moet zelf stappen zetten om dat te faciliteren. En ik net op wachten. Nou, ik heb ook niet gezegd dat wij als gemeente achterover moeten gaan zitten. Ik heb nu net aangegeven dat we uiteindelijk waar gebouwd kan worden. Dat ook moet gebouwd worden. Maar op dit moment houdt de wet en regelgeving ons tegen. En dat is het grote probleem. En ik denk als dat loskomt en als daar actie op wordt ondernomen, dan zul je zien dat er meer ruimte komt voor bouwen en voor doorstroming.
Je hebt mooie ideeën, maar wet en regelgeving verzetten hem dat in. Nou, dat is net hier. En de heer Van der Raaij maakt een cruciale denkfout. Want we kunnen bouwen geen wat we willen. Alleen nog hadden wij huizen bouwen. En voordat we het weten, zit er een heel soort mensen in die geen sociaal-economische binding met dit gebied hebben. Dus mensen van boeten die komen misschien wel een tweede huiskeepje of wat dan ook. Ja, dan doen we onze eigen mensen echt te kwaad. En dan kunnen we net meer aan voor marktwerking. Dan moeten we daar zelf op acteren. En dan zeggen ze dat regeljouwing op dit moment net voldoende is dan een zwaktebad. Want we hebben alle tools hebben we in handen. En de FNP heeft eigenlijk bezocht om die tools in de hand van de gemeente te lezen. Maar ja, dan moet de gemeente hier wel mee. De FNP wil sturen en mij bepalen dat als er een wending vrij is of verkocht wordt of bouwd wordt, dat die net naar een willekeurige keper of hierder gaat, maar dat die naar een uit eigen dwarpen gaat. Is dat een utopie? Houdt hij de meesten voor gek? Nou, dat weet ik niet. Ik denk van wel. Ik denk dat het een betere oplossing is om te kijken van wat wil het dorp, wat is de behoefte. Ik kan ook wel aangeven, het is nu anders, maar een aantal jaren geleden hebben we op de dorp heel veel gehoord op de dorpsvergaderingen van er moet gebouwd worden. En als er dan uiteindelijk van de gemeente een concreet voorstel komt, dan blijkt het toch tegen te vallen wat die behoefte is. Ik denk dat je ook weer eerst behoefte moet gaan peilen van... Je twijfel je aan de vraag naar Wenten hier in wat is Friesland? Nee, daar twijfel ik niet aan. Ik geef alleen maar aan dat het per dorp natuurlijk kan verschillen. En je hebt ook gevraagd van, moet het evenredig worden verdeeld? Ja, die evenredigheid ligt natuurlijk ook in vraag en aanbod. Waar een vraag is, zullen we als gemeente moeten inspringen. Maar ik blijf erop hameren dat die regelgeving, dat het heel stroop gaat en dat dat gewoon niet van de grond komt. Je zegt er heel streng bij. Ja, maar op dit onderwerp mag ik streng wijzen. Want we hebben echt heel wat te verliezen dat we dit gewoon gaan laten. En dat is wat we nu op dit moment doen. En er zijn een heel soort manieren, een heel soort wijzen om er wel voor te zwaaien dat dit kan. Hè? Dat mensen met sociale binding op dit gebied jeder een huis bezetten kunnen iemand door. Dat die een liets voorsprong, een liets setje in de recht krijgen kan. Een voorbeeld, om het echt nog eens een keer betelbaar te maken, is bijgelijks om aan een erfpachtconstructie te werken, goed keerperhuizen daarop. En dan kun je als gemeente zelf bepalen wat erin wennet. Een oorvoorbeeld is een dorp zelf met een coöperatie komen te litten. Er zijn legio voorbeelden en ik ontstried ten zeerste dat er geen verlet wijzen zou. Oh, nou, maar dat heb ik ook helemaal niet. Maar even die erfpachtconstructie. Kan de VVD daar in mij gaan? Nou, dat denk ik wel. Als dat uiteindelijk de laatste stap is om mensen het financieel mogelijk te maken om te gaan wonen, dan zou dat een goede optie zijn. Want we moeten ook niet vergeten dat de bouwkosten op dit moment ook de pan uitreizen. En de grondprijs natuurlijk. Nou goed, daar kun je als gemeente uiteraard ook nog wel iets aan doen. Maar ik blijf erop hameren dat als een dorp een plan heeft en er zijn mensen die willen bouwen, dan is dat altijd mogelijk. En dan kunnen eigen inwoners daar gewoon een plan voor indienen en die kunnen dat doen. Dus ik vind, om nu mensen voor te gaan trekken bij de bouw van huizen, vind ik gewoon een stap te ver. Er zijn veel meer mogelijkheden, nu al. Maar voortrekken, dus dat betekent eigenlijk het idee van eigen volk eerst. Dat had wat een nuvere bijsmaak, maar daar komt het feitelijk wel op. Als er een huis vrijkomt, ga je met liefst dat er in je eigen dorp in komt. Nou ja, dat is wat ons een volk, hè. Laten we dat voorop stellen. Wij komen ja, dat is het volk dat je nog wennet. Ja, dus dat ben mensen, maar een sociaal-economische binding onder het gebied. Wetsen wij komen, maakt het dus helemaal niks uit. Het is gewoon wel zo dat we nou zorgen dat jongeren voortmaat. Dat ze oerleveren binnen op particuliere huren die ze eigenlijk net betalen kunnen. Jongens die het misschien wel nooit bij waarom komen in het dorp. En dat we dan hoe leefbaarheid hebben, dan binnen het essentiële dingen. Maar waar mij dan bepalen wat zeg maar, bij de groepjet die je jeugd had op zijn huis. Als dat iemand is die studeert had in Utrecht. En die wil weer waarom naar zijn eigen heiteloon. We hebben een beller. Ja. Maar die wil weer waarom naar zijn eigen heiteloon. Maar we dan zeggen van ja, spietig, daar wennen ze je nou net, dus doe net. Nou, gelukkig ben er al legio van voorbeelden voor waarin dit soort dingen al opzet ben. Waar je dus regels meidje kent als gemeente, dat is dus die verordening wat wij het hadden. En wat je machinaal nog nadenken. En dan kun je inderdaad dus zeggen, een student, dus iemand die hier in het dorp werkt, die gaat te studeren, die gaat misschien wel naar de universiteit in Leiden, weet ik veel, want French hebben we net meer, dus ze moet wel naar Leiden. Hè? Die gaat daarheen te studeren, die komt naar 18 jaar weer om. Dus je had 15 jaar misschien wel omborken in je leven, dan kan die gewoon weer om en dan kan die dus voor te studeren en je weer een huis krijgen. Want wat we dus oors krijgen, is dat deze jongens of famkes die te studeren west zijn, net weer om kennen. En dan doen we zelf toch te kwaad, dan hebben we toch brain drain, dan gaat iedereen voort. Maar goed, dat het nou iemand is die had in Utrecht gestudeerd en die is daar bleun en die is daar riek worden. En die is aan het pensioen daar en die komt weer om en die wil je een mooie grote wenning keepje. Je hebt er dan nog altijd bij of dan net meer?
vanzelfs zit hij erbij en we moeten even een wichtig misverstand uit de waai helpen. Dit geldt net voor 100% van de huizen. Hè. Dit geldt in gewoon gevallen, zeker dat we het gaan om nij te bouwen wenningen, ook hier wenningen, maar ook Cape wenningen, dat wij zeggen we met meestal voorrang aan kennen. En dat kind dus, maar dan moeten we dat wel doen. En dan moeten we dus net zoals de heer Van der Aar zei, afwacht je en dus afvregen of er wel verlet is. Want het is je kan niks zeggen van... Van der Aar had gelijk op het moment dat je een tracé ingaat, dat al je voetangels en klemmen zitten, maar je de meeste net blieft met je mijn de most, maar je eerst wel weten wat al je kent en werd bouwd worden mat. Maar ja, VVD, we zeiden al, die zit al heel lang ontstuur landelijk en onder het bewoord van je partij is dit de kwart onwenning en al ontstaan. Ga je nooit in de tussentijd eens even bellen met de mensen in Den Haag? Nou, we bellen regelmatig met de mensen in Den Haag. Alleen het is natuurlijk ook iets wat de markt doet. Het is niet alleen wat de landelijke overheid doet. Alleen het heeft uiteindelijk ook te maken met de capaciteit van de gemeente om die plannen ook vorm te gaan geven. En ik denk dat we nu 3,5 jaar bezig zijn over te praten over het bouwen. En de woningnood is natuurlijk ook, nou ja, recent van een aantal jaren. En de huizenprijzen die stijgen gewoon enorm. Dus er moet wel iets gebeuren. Alleen ik ben heel erg benieuwd hoe de heer Soeboer van de FNP dan invulling wil geven aan die voortrekkersrol en of dat allemaal kan. Kijk, ik denk dat we wel moeten gaan kijken van wat kunnen we wel doen binnen de huidige regels die er zijn. En ik denk dat dat ook een grote taak van de nieuwe gemeenteraad moet worden, om dat wonen nu ook echt handen en voeten te geven. En daar ben ik het met de heer Soeboer wel mee eens. Alleen ik zou het wel op een andere manier een invulling geven. Maar ik denk dat we daar uiteindelijk een hele goede oplossing voor. Nou, hier zetten we even een punt en jij mij nou weer op een stoel zitten, Geert. Want je hebt hier, het zit er nou op. Kom ik even bij de orenbeeskandel. Ja, laten we even steen in. Ja, die hele discussie over wenningbouw en te kwart onwenningen en wenningen voor bepaalde categorie. Hoe steen je hem daarin? Het lijkt mij niet zo'n heel goed plan om mensen wel of niet toe te laten tot een huis. Dus dat je zegt eigen jeugd eerst, dat lijkt me heel raar. Want je gaf net al een voorbeeld van iemand die gaat studeren en terugkomt. Ja, dat wilde je hem dus net. Nee. En alleen binnen de huidige bebouwde kom. Ja, ik denk dat een van de aantrekkelijke punten van de gemeente is het landelijke. En het zou niet goed zijn wanneer overal nieuwe huizen verschijnen. En dat er dan een verlet is, dat wel om naar je wenningen vreegt werd geen plek voor die in de bebouwde kom, die mensen maar toch maar ergens oor zitten in? Ik kan me dat niet voorstellen dat er geen plek is binnen de bebouwde kom. Oké, nou helder, dank u wel. CDA, zo zit ik hier er even bij staan. Ja, die hele wenningbouwdiscussie die wordt overal viert. En kennen wij als, met name jonge Rijn, als starters nog wel een wenning krijgen? Hoe staan jullie daarin? Nou, op dit moment is het eigenlijk net mogelijk om een starter een wenning te krijgen. En daar maken we zeker wat mee doen. En wij binnen er echt wel voor om inderdaad mee te denken met de FNP. Om te zeggen van, hey, zullen wij dat wij die huisvestingsverordening op, dat we die in ieder geval, die hebben we hier nou net eens. Dat we die ineens meidje en dat we dan die 30% voorrangsregeling sowieso regelen kunnen voor nijbouw. Nou, ik probeer aan jou, we zijn zuiver te let. Nou ja, eigenlijk al, ja. Waar verwiet je dat? Ja, nou ja, er zit in de gemeente in, nee, dat is flauw. Nou ja, ik geloof van mensen die het eerlijk binnen. Dat mij best zitten van de rie die er nota zitten had, die had gewoon dat lezen litten. Maar uw eigen mensen in het college, dat er net daar. Nou ja, feiten hielden er inderdaad wel lezen kunnen. Want ze hebben in 2000, het eerste wat ze dienen in de gemeente bij de harmonisatie is een ARSCO. Want alleen nog in Dongeredeellijn huisvestingsverordening. En toen zei ze, ja, die hebben we nog net nodig, want het gaat door recreatiewenningen. Dus hij maakt met de harmonisatie kinderen wel voort. Maar ze gingen hem toen oppakken maten en voor dadelijk zo'n klein maten. Maar ja, het is... Zin komt er nou bij. Dan kan je ook weer zitten. Ja, je krijgt het verwietje maar in het college, weet je, mij verantwoordelijk voor binnen. Eigenlijk de boel wat sloeren litten op dit moment. Ja, ik vind het wel wat een bijzondere uitspraak, maar ik eerlijk zeggen van... Ik vind het wel een duidelijke en een eerlijke. Ja, maar ja, je bent er zelfs een onderdeel van Westen, dus dat vind ik een beetje nuver. Wat wij heel graag, en ik wil graag de FNP helpen bijvallen, wij willen heel graag zien wat de mogelijkheden binnen om jeugd in het eigen dorp, begelijk zijn, want dat is weer de stelling, om die inderdaad te zien dat we die van het dorp behoren kennen, dat die daar een huis vinden kunnen. En daar zijn echt wel mogelijkheden voor. En dan ik even naar Van der Aar, dat krijgt zo uit van ja, dat kennen al je net. Echt bij nijbouwplannen schijnt het mogelijk te wijzen om te zeggen van nou ja, wij zetten in het voor zetten wij bijvoorbeeld 30% van de wenten zetten wij zadel dat we zeggen van nou dat willen we voor de eigen
sociaal-economisch boenen mensen boven de graad van. Nou, en ik denk dan van dat zo het mij onbelangrijk dat dat wettelijk erkent, want dat is ook een wettelijke mogelijkheid. Zou ik dat heel graag beziekje willen om dat met elkaar echt te doen. Want dan kun je Gas erop. Ja. Nou, hoe zou je dat je nou? Nou, een nieuwsgierige discussie. Als je zegt dat eerder 5-6 lijn alleen in Dongerel 360 een keer stien, gewoon je rustig 20% minder bier de vraagprijs, dan krijg je hem vaak ook nog. Dus er is opeens een hele huiskamer om vragen om huizen. Woningbouwstichting, die ziet maar de verhuurdersheffing, dus die is keelhoudend door de regering. Maar het CDA zich ook mijn rekening houden, want ik vind het wel grappig. Altijd maar in het college zitten. Alleen, hoe vlucht mij hier nou op anticiperen, op deze grote vraag? Dan denk ik, nou, gelukkig de verhuurdersheffing er al. Ik heb van makelaars begrepen dat er eigenlijk nooit een grondperceel is die van boet naar gepakt wordt. Dus mensen kunnen dat zelf dat nodig doen. Alleen volgens mij stagneert het momenteel met de ontwikkeling van nieuwe bouwterreinen. Nou, dat zit ook mooi naar de provincie. Het lijkt heel moeilijk om groen beschikbaar te krijgen en dat te ontwikkelen. Nou, dat wordt nu oppakt. Alleen zou het geen nooit aan de vraag doen. En dan moet je goed bedenken dat we echt onder de knoet zitten een paar hier alleen nog. Want we zijn een krimpregio. Het kan het verhoren. We jij jou dadelijk wel weer. Mevrouw Klinkenberg, ja, woningbouw en dan met name voor starters en mensen die het net de dikste beurs hebben. Hoe regel je dat? Nou, wij zijn het eigenlijk ook wel gedeeltelijk eens met de FNP, wat de FNP net zei. Alleen een andere insteek. Wij zijn voor de inbreiding en herbouw in die stukken, zowel in stad als dorp, maar dan dat de ouderen juist voorrang krijgen. De ouderen, het is nu eigenlijk zo dat heel veel ouderen in de dorpen wonen, met veel plezier, maar die willen ook wel naar daar waar de voorzieningen zijn. Dat kan Dokkum zijn, dat kan Kolm zijn. Dus wij kiezen ervoor om juist te gaan bouwen voor de ouderen, zodat die woningen vrijkomen die groter zijn. En dan komt die terugstream vanzelf op. Dan komen die jonge mensen vanzelf aan de beurt. Ja, dat klinkt misschien wat utopisch, maar ik weet het hoe het ook gaat. Maar dat je een hoestekeer had omdat er naar een appartement zit, dan gaat er vaak wel voor de heegste bierder. En ik denk net dat dat die starter is. Nou nee, wij zeggen dus dat die ouderen in die appartementen komen te wonen. En we zeggen er ook bij dat 1/3 dus eigenlijk bestemd moet zijn sociale woningbouw. Minimaal 30%. En daardoor bevorder je juist de doorstroming, zodat jongere mensen, jongere gezinnen in de dorpen weer gaan wonen. En de leefbaarheid bevorderd wordt, zowel in de buurten als in de dorpen. Klinkt logisch. We zetten even de turbo erop. Want ja, Jim had natuurlijk strakke plan naar de woningbouw. Nou ja, wij willen graag gewoon een beetje flexibel wezen. Hè? Net elk dorp met hetzelfde eis. Nou, sommige dorpen willen juist meer oudere wenten voor oudere mensen die grote huis van inruilen kennen, zodat de trosstreming weer komt van groot naar lids en dat de jeugd ook weer een huis kan hakken. Heegbouw, mag je dat? Nou, we zouden we begeleid in Dokkum hangen daar aan de kant van het water. Voor mij dat een prima mooie oplossing. En dan gaat de doorstroom weer vanuit de Koilon, gaat weer naar Traaiterpen gaat weer in zo'n mooi appartement. Ik denk dat we daar heel wat op tasje, maar net vergeten, net alles moet in Dokkum gebouwd worden. We moeten echt de dorpen leefbaar houden, dus dat mensen daar wonen willen, maar we er wezen. Maar ik wil er mooi op inhakken. Heel veel gaat hekken de laatste jaren op provinciaal beleid. En heel veel partijen die hier nou zitten, ik provinciaal altijd onder de macht geweest. Dus er moet alles eventjes achterom zien en zeggen, hey, bestuurders, we hebben het zelf niet goed in. En Joost Jogge uit en zwaar je dat je hem dadelijk ook in dat provinciebestuur komen. Nou ja, dat is de opzet van onze partij. Ja, je moet bij de werd de beslissingen aanvoeren. Ja, de ChristenUnie had ik altijd een opvatting over woningbouw en over eerlijk verdelen van de woningvarieën. Ken je dat wel serieus sturen op gemeentelijk niveau? Nou, wel serieus sturen. Je moet er wel mee bezig. Het is ten eerste bij werk voor inbreiding, zo vol mogelijk. Nou, kijk, door heegbouw. Nou ja, we willen net naar meertoren in Dokkum. Dat zullen we net zitten. Maar dat binnen de kantoren van de Stadpost. Ja, daar houden we niks op zin. Er is dan een heel mooi plan in ontwikkeling op de locatie van Prins, voormalig Prins. Maar moet je dan misschien ook wel zeggen van, we kunnen net in alle dorpen bouwen dat zo mooi wezen, als er verlet van is, maar we moeten dat ik om het betelbaar te houden wordt concentreren? Nou ja, nee, aard en schaal zoek ze. Ja, dat is een FNP-leuven ook, joh, maar die wordt breed omjerm. Ja, die taal is dan is al, ja. Dus, naar aard en schaal. Ja, helder. Ja, en karakter. Aard, schaal en karakter. Nou, misschien jekken stoot er nog wel wat, want daar sturen het door de gemeente om te zien waar het meest kan komen te wijden.
Nou, Stuart, ik denk dat we iemand te zetten op creatievere manieren van bewenning. En maar als je naar andere alternatieven die er binnen en die binnen. En dan hebben we het over tiny houses, we hebben kangaroo-wenningen en al dat soort mogelijkheden om het voor de jeugd. Want ik sluit me aan bij het FNP daarin in hun progressieve ideeën in de roer. En als gemeente en als overheid hier lokaal kunnen wij wel sturen op wat mogelijkheden zijn, of wat mogelijkheden binnen in bestemmingsplan. En we hadden al in de periode daar ook wel verschillende zaken over naar orde gebracht door de wenningbouw. Bijvoorbeeld dat de seizoen is van als gemeente, maar we zelf gaan bouwen voor meer maar een lietzinkom. En dat maar we zelf in eigen beheer. Gewoon een eigen wenningcorporatie beginnen. Bijvoorbeeld, dat zou wel een mogelijkheid zijn. Er zijn pilots maar die zeer succesvol binnen. En er zijn dus mogelijkheden, maar dan moet je wel op een creatievere manier naar het probleem zien. Wat dat al jaar helder is, dat weten we net, kunnen we hier ik net uitvinden. Maar duidelijk is wel dat de ideeën zaten. FNP die wat lanceerde had met dat onvalsplan, dat er nog een soort partij en ik wel stiepen krijgt. Nou ja, dat is mooi om te weten. Tijd om naar een oorstelling over te gaan. En dus ik, 2 orenmeesken hier aan tafel. Ik zou je graag gaan willen. Klaas de Jager en Pieter Braaksma van respectievelijk ChristenUnie en gemeentebelangen. En met hem wil ik het over Holwert aan Zee. Holwert aan Zee is de stelling, is een mooi, maar risicovol project dat de gemeente net meer geld instekt. Dus ik geef net meer gemeentelijk geld, als we afpraat gaan van maximaal 4 miljoen, dat ik het goed ga. Geen cent meer. Wat vind je? Nou, ten eerste, die 4 miljoen zit in het ontwikkelingsfonds. Die is nog helemaal net uitgejoen. Ten tweede, Over dan Zee is een prachtig project. Het is van de Groenhaar, van de Minskum zelf. Die had het idee gelanceerd. Alleen nog weet wie mee zitten, is waar wordt verantwoordelijk voor beheer en onderhoud. Waar krijgt het eigenaarschap? Want je zit natuurlijk wel op termijn met onderhoudskosten. De eerste hier is alles hartstikke nee. En dat in een even de tijd neem ik gewoon die onderhoudskosten daar. Ja, maar wacht even. Dit is een plan waar al zo lang op praat wordt. En zo lang plannen maken worden en ideeën en sketsen en financiering bij zocht. En er had nog niet in je nijtocht van waar is daar nou dadelijk de eigenaar van dat het realiseren wordt? Nou, dat zou nog bekend maken worden. Want we zijn er zelf als partij als Schotje mee bezig. Het is zo van, er is een rapport van de stuurgroep is naar buiten gebracht. Daar hebben we achterom geweest om dat in een rier te krijgen, om dat te lezen. Dat we toen het helemaal reed. En het zou in eind van vorig jaar, dat u gepresenteerd worden, dat is uitsteld. En daar zit wel in van de hoed en de rand. En er komt bij van Rijkswaterstaat door een onderzoek naar hoe het met de Gulmat. Wordt de veernaam wordt die verlengd met die nulheid en de Gul Rutterlutsen, of wordt die verplaatst. Dus daar zit hij natuurlijk ook bij. Maar wil je het liefste dat de gemeente eigenaar wordt van dat hele plan? Nee, dat denk ik niet. Dat is, Maar je bent benauwd dat er echt de volle kosten achterbij komt. Ja, op termijn wel, ja. Nou, hoe denk je hem daarover? Nou, ik zit meer naar de opbrengsten. Het lijkt mij een prachtig mooi plan. Als wij voor 4 miljoen investering een bedrag van 80 miljoen hierheen krijgen, dan denk ik dat je dat nooit letten moet. Stel dat er nou dan nog een keer extra geld nodig is, dan moet dat project dat ontonen. En dat zal het waarschijnlijk ook nodig worden. Daar hoef je net bang voor te worden. Wat de heer Jagers van de ChristenUnie zei, over dat onderhoud. Nou, wat gemeentelijk, er zijn natuurlijk aan een onderdeel, dat is gewoon gemeentelijk terrein. De vaargul hoe je net door in te zetten, dus Rijkswaterstaat. Dus bepaalde dingen weet je gewoon, dat komt in het geheel van het onderhoud van de gemeente. Nou, dat is dan zo. Ja. Er staat opbrengsten in hoor, hè? Ja, we beginnen al over die 4 miljoen. Dit eigenlijk de gemeente al van zijn dat moet kennen. Ja. Maar nevens jou moet het net afblaast worden, altijd meer dan die 4 miljoen wordt. Nou, ik ken je op een briefje aan dat wordt meer dan 4 miljoen. Alles wordt volle duurder, groenstoffen ben duurder, manoren ben duurder. Dit kost het volle heel. Nou, mooi dat je dat dan nou al weet. Want het plan is helemaal nog net ontwikkelen. Alleen de energie die hier zit, die moet je volgens mij hier horen en vers lezen. En het rapport is, die zei dat ik van bepaalde dingen kennen, nou wat net kennen. Daar mag je net te boot op reactie, maar het gaat erom wat kennen er al. En het kan best wijzen dat we dan met 3 miljoen klaar zijn. Maar maakt het 6 miljoen kostje, dan mag je ook nog laten staan. Want als wij wij zijn hier onmerkelijk screengebied. Hè? Als wij niks doen, momenteel gaat natuurlijk alles goed. Hè? Het is al die werkgelegenheid. Maar het is nog net zo lang lien dat wij hier de hoogste werkloosheidspercentage zien. Dus hier moet echt wat gebeuren. En een gemeente had altijd een faciliterende en stimulerende rol. En dat mij al je wat kost je, maar Joost is er van nou... Nou, die 4 miljoen die hebben we gereserveerd ervoor. Dus als dat genaar is, dan is het genaar.
Maar dat verhuiven we gewoon nog, want die onderhoudskosten, die beheerskosten, die rennen gewoon in de klauw. Oké, maar goed, dat wint dan de financiën, maar dan show je zo'n rapport waar al je geleerde mensen er nog eens even naar jongen, die zitten het ken helemaal niet. Het is loeken on een de hinder, dat hele project. Nou, dat zal ik net zeggen, want op een gegeven moment als je daar wat verder aan denken, op termijn zou ik de hoofd de verder dak om daar ompakt worden. Nou, dat zou je broeken kennen als Oorstroomkanaal bij Heegwetter. We gaan in de week ben bijna versopen daar in het oosten van deze gemeente, omdat het wetter net voortkennen, omdat Grijnsloon eerst op het Lauwersmaar loost en dan komt Friesland een keer. Maar in dezelfde tijd, dan zit een jaloere verschil in tijd tussen Lauwershoog en Holwert. Nou, daar kun je gewoon gebruik van maken. Ja. Dat is doorgekomen. Komt het er? Holwert aan Zee, het project? Ja, tuurlijk. Die energie die hier zit, die mag je pakken en alleen maar stimuleren. Kosten wat kost? Nou, wat kost? Ik ben de kosten wel voor de baat. Ik ben een project wat 16 miljoen, wie krijgt de politiek in, dan wil je Ezenstad aan een water. Toen zijn mijn bankman en mijn boekhoudkantoor, die zijn beide, dat wordt niet. Nou, ik zei, waarom wordt dat niet? Want ik denk, nou, dit kan een hele mooie oplossing voor ons gebied werden. Nou, zijn ze hier eens om eens niet. Nou, liever dan sorry dat dat niet, dan zichtbaar wordt. He? Dat mensen erop aankomen. Nu is Ezenstad goed voor de 60 baan. En er wordt per jaar een 3 of 4 ton aan toeristenbelasting bij halen. En daar hebben we in de tijd ook een subsidie of een toelage van €5.000 per wenning om het aan de gang te krijgen. We hadden die baan die mooi online, daar een paar ton in gaan. Net van dat benauwde en net van dat geen stel dwarrenblinder. Dat ben ik helemaal mij raaks maar eens. Dat is het probleem ook net. Alleen we willen een stukje helderheid hebben. We willen weten, we hebben aanstaan op varing gaan. Ja, die en jouw grens is stelt, dat is die 4 miljoen. Ja, klopt. Helder. Nou ja, dank u wel. Ging gauw zitten, want we willen die horen ik even maar in je vol zin, dat we iets kwarter als in de vorige ronde. En ik begin nou hier. Anton van der Aart van de VVD. Holwert aan Zee, komt het er? Uiteraard. En ik ben het met de heer Braaksma wel eens dat we ook moeten gaan kijken naar de kosten en de baten. En het rapport hebben wij natuurlijk ook vernomen. We hebben het nog niet kunnen lezen. Maar goed, die 5 miljoen kun je ook, natuurlijk ook die moeten blijven. Nou, even opnieuw. Dat betekent nog even, maar mij het meer kost je? Of jek je hem dan al? Het mag wel wat meer kosten, maar wat ik wil zeggen is dat het geld in de regio geïnvesteerd moet worden in de toeristische en de economische ontwikkeling. Dat wilde ik zeggen, daar kwam ik net even niet uit. Maar dus of het project in een andere vorm, maar wij als VVD staan 100% achter het project Holwert aan Zee. De Partij voor de Arbeid, ja. 4 miljoen, is dat de grens? De grenzen, daar zit altijd een beetje rek in. Zo wil ik het naar Roman vleenen. En ik denk dat Holwert aan Zee had zeker dus een type. En ja, het wordt nog wel wat in de economische en in de centrage wordt het gooit. Maar er zijn ook andere mogelijkheden die zich hierop ontwikkelen. En dan hebben we het over verzilting, over gewassen die gebouwd kunnen worden, eventueel erop en op pilots. En dan ligt geld bij de Europese Unie voor dit soort projecten. Dus ik zou zeggen, ik hoop dat het college zo creatief is om op die manier een financiering te komen. Hoe groot schat jullie de kans? Percentage? Nou, ik ga gewoon voor 100%. Zo, dat is toch al. Ja, we hebben natuurlijk jou al even jet en dan wil ik van jou wel even weer hoe de BVNL erin staat. Nou ja, wij hebben altijd kritisch geweest voor het plan. Maar we vonden het wel een mooi plan van onderop. Dus daar kunnen we helemaal niks van zeggen. We hebben goed contact met de werkgroep. En vorige week is zelfs naar mij om tafel geweest. En volgens hem wat goed komen. En hij zei net meer nodig als 4 miljoen van de gemeente. Dus ja, de gemeente die had democratisch 4 miljoen beschikbaar stelt. Dus ik denk, als dit het is. En die mensen zeiden, ja, waar zal ze dat net trok je dan? Oh ja, maar dat geleerd ze van het is een onhaalbaar plan. Je bent net waar plan die het net weer maken worden kennen. Nee, maar daarom zei ik, we hebben die rapporten hebben we nog net. Dus we kunnen niks baseren op, zoals we altijd zijn. Hè? Die 4 miljoen hebben wij altijd zien geweest. Want wij wonen eerst graag in. Als je van tevoren een huis hebt, wil ik weten wat je krijgt. En we gaan nooit de kosten en de baten inzichtelijk gewoon. Ik zat de ChristenUnie ook al zei. Dus nou weten we waar we aan het binnen. Als wij aan ze krijgen en ze door een initiatiefvoorstel en ze tekenen dat maar de gemeente 4 miljoen is de max. En dan realiseren wij het. Ja, prima toch? Mevrouw Klinkenberg? Ben je het ermee eens dat het er komen kan? Nou, volgens mij ben ik in het hol van de leeuw, want ik heb zelfs een alternatief voor Holwert aan Zee bedacht. Hè. Dat is er niet doorgekomen, maar wij zijn eigenlijk van meet af aan van de haalbaarheid en de betaalbaarheid. En dan ook de kosten- en batenanalyse. Want er wordt wel heel erg makkelijk gezegd dat die kosten en de baten door meneer Braaksma, dat het allemaal meevalt. Alles wat wij gevraagd hebben, blijkt dus dat de kosten-batenanalyse niet klopt en dat het eigenlijk
bijna niet aan verdiend wordt. Om jou helemaal net niet aan beginnen? Wij vinden dat je er echt niet aan moet gaan beginnen. En dan is er ook geen MER. De milieueffectenrapportage is er niet. We zitten aan de Waddenzee, we zitten met verzilting. De boeren die zien dat helemaal niet zitten. Dus en zelfs het college heeft de randvoorwaarden gesteld voor dit bedrag, voor die 5 miljoen euro. Die in 2019 gereserveerd is in een bestemmingsreserve. Nou ja, dat, dat is al heel precies. Ja. Maar Joost is er van, het kan beter net er ook in. Ja, het voordeel daarvan is, dan je ik nooit hoe die 4 miljoen heen die daarvoor gereserveerd is. Dan hebben wij een heel mooi plan om dat geld voor een alternatief te gebruiken, 1 miljoen. En 4 miljoen euro voor woningen, voor zowel stad als dorpen. En het kan altijd volle beter, maar wij willen het nou even beperken hier tot Holwert aan Zee. Ja, dit wie eigenlijk zo'n mooi green initiatief, werd er heel soort dingen bij en waar komen. Maar ja, eigenlijk zijn mensen die het doel hebben van, we denken net dat ken. Het is te idealistisch, het is onhaalbaar. Nou, ik denk dat dat laatste gewoon goed ondertoond worden moet, want er waren al refereren aan de rapporten die daar lezen. Nou, daarin wordt wat zijn van, ja, misschien kind het wel net, hè. Nou, ik denk dat daar hebben wij van zo'n zin dat we eerst goed beschermen om elkaar, want daar heb ik alle andere partijen heel goed voor nodig. Maar wij vinden nog altijd het een mooi project en wij stenen daarvoor en we stenen ook voor die 4 miljoen. En dat mij even wat meer worden, mocht dat nodig wezen. Nou, hetzelfde wat Talsman zei, en ik ben blij dat het er ook om is, want je had in het verleden tot nota heel wat oor zijn, dat er het zin over toen zei wie. Maar dat wij zeiden van die werkgroep zei ik van wij hebben die 4 miljoen nodig en daar moet je bij dwan. Nou, daar staan wij eerst ook voor. Het CDA, ja, je bent krek al even kritisch over de woningbouw. Ben je kritisch over Holwert aan Zee? Nee, ik vind het een prachtig project. En het allermooiste hiervan is eigenlijk wat het Holwert nou gebracht had. Holwert ziet op de kaart. Meesten weten nou precies hoe het hier in Holwert zit. Dat het, als ze zus hoe het er in het verleden voor is hier en hoe het nou gaat hier. Dat is eigenlijk al wat het echt brengt. Hè. Als er energie in een dorp zit en dat er energie in een meerskip zit en dat de gemeente dat helpt, faciliteert en naast die meisjes die met hun project en plan, dan ben je al heel lang op bij. De zwang zit er hierin. Ja. Mij toch het plan van Holwert aan Zee. Ja. Helder. Nou ja, Holwert aan Zee, dat is Holwert aan het Wad. Ja, wat vindt de Waddenpartij? Geweldig plan. En dat komt ook omdat de Vogelvereniging heeft gezegd, het is een goed plan. Zij zitten er uiteindelijk in voor 15 miljoen. En als zij denken dat die 15 miljoen goed besteden is aan zoiets als Holwert aan Zee, waarvan we sowieso weten dat het voor de mensen heel goed is. Als het dan ook voor de vogels heel goed is, je krijgt een nieuwe biotoop hè, door dat zoute water wat je binnenlaat, dan is het alleen maar win-win. Ja, dus de mensen die dachten van, hij wil alles bij het water gewurrel litten, zat het nou is, die zocht het helemaal verkeerd. Nee. Als het een verbetering is het natuurlijk goed. En meer biodiversiteit langs het water is alleen maar goed. Holwert aan Zee, een goed plan en het komt er of niet? Dat denk ik wel. De kaders die ben heel duidelijk. En ik ga skiëtnis studeren en mijn leraar die zei altijd, als we dan hoe moderne skiëtnis zien, en ik mag het helaas even in het Engels doen. When money is cheap and markets expand, the incentive to make money will cause modernization. En dat zei het eigenlijk. Even de ondertitel erbij. Ja, dat kan er nou wel even onderzetten. Het betekent eigenlijk, ja, als het geld goed te krijgen is, en dat blijkt, want er zijn verschillende groepen die zeggen, hier is geld. En de markt moet uitbreiden en er wordt onderzoek dienen, dan zwaar het dat voor. Nou, vooruitgang, modernisering. En dat is goed voor het hele gebied, want we willen een topregio wezen. Nou, het jij een soort type van Holwert aan Zee. We zullen zien hoe dat komt. Want we blijven bij de volgende stelling ik even in de omkrieten van Holwert. En eigenlijk heel specifiek in het dorp. Daarvoor wil ik graag aan tafel haar Kootje Klinkenberg en Alex Hazelaar. Elk even aan een kant. Jo even aan deze kant. Want de volgende stelling is, de gemeente komt met een plan om de parkeeroerlijst van eilandgangers in Holwert te keren. Ik had in de fappeteren bij de mensen uit Holwert begrepen dat dat een serieus probleem hier is. Dat mensen die naar het eiland willen en net een parkeerkaartje keerpje willen op papier, dat die de auto in het warpdelt zetten, fietsjes van het rekje af en die fietsen dan vervolgens naar de boot om naar Ameland te reizigen. En die auto bloot dan hier wat vergeefs in het warp staan. Is dat een serieus probleem? Ik geloof wel dat het een serieus probleem is. Ja. Mag de gemeente dat oplossen? Volgens mij kan de gemeente dat niet oplossen. Ik zou niet weten hoe de gemeente dat moest doen. Het enige wat ik kan bedenken, maar dat zou je dan natuurlijk met veel meer partners moeten overleggen, is dat je de pier verplaatst naar richting Verwert.
Dan is het makkelijker voor Holwert aan Zee om te realiseren. En dan gaat iedereen in Verwert zijn auto parkeren. En dan is het probleem volgens mij opgelost. Ja. Ja, je bent wat van het waterbed, zeg maar. Van. Als we nou net hier maar daar dan is het probleem ik verschoot. Nou, dat is misschien een creatieve gedachte, maar dat het een echte oplossing is. Wat vinden jullie, mevrouw Klinkenberg? Nou ja, wat Alex zegt, dat had ik er ook al als antwoord. Want er is grote kans dat het naar Verwert gaat. Hè? Dat is een serieuze optie. Ja, dat zal al hier op termijn wezen. En die mensen gaan nou al last van... Nou, wat heel frappant is, ik draai inderdaad al een tijdje mee, dat vroeger altijd gezegd werd, vroeger hiervoor, want het verbaasde mij, dat al die auto's maar langs Holwert rijden. We wilden zo graag dat ze in Holwert komen. Ja, maar dat had je verkeerd begrepen. Die mensen bedoelden net, we willen graag hun blikje even doorgaan. Wij willen graag dat ze je yield uitjouwen. Dat bedoelden ze. Nou, en dat bedoelden ze en nu gebeurt het. Dus ze kunnen naar de supermarkt, ze kunnen naar die kroeg hier. Ja, dat kan, maar dat doen ze net, want ze willen graag yield uitsparren. Daarom geef ik net met de auto op parkeerterrein bij de pier. Dan ben ik het met meneer Alex eens dat het zelf opgelost moet worden en niet de gemeente. Ze zegt meneer tegen u. Ja. Meneer Alex, ja. Nou ja, Ik zeg ook altijd mevrouw. Maar ik zie even te denken van, zou de gemeente net bijvoorbeeld een kaart uitjaan kennen waar om mensen die hier registreerd binnen mij een kenteken en een auto, dat lees je gewoon van Ruud. Dan weet de parkeercontroleur, en je kan je op een bordje zetten, je net zijn kaart aan mij, je net langer als oren steen. Ik neem het wel. Volgens mij is dat een verantwoordelijkheid van de provincie, maar in ieder geval, je kan als beleidsmaker daar iets mee doen. Volgens mij gebeurt het in de singles van Amsterdam ook, hè? Dan mogen alleen maar mensen parkeren. Maar het begint ermee dat je vindt dat het regelen worden mat. Vind je dat je een gemeentelijke taak leidt? Dat hoeft net, ja. Die zegt nee, dat hoeft net. Nou dan. Het is beter dan dat iedereen voor zich gaat bekijken hoe hij ervoor zorgt dat zijn eigen auto nog wel een plekje heeft en die van een toerist niet. Dus als er een rol is weggelegd voor de gemeente, moet ze hem oppakken. Mat je wat ongeveer of zeg je, ach, mat net de bot zeuren? Nee, dat wil je mij niet zeggen. Maar ik vind nogmaals dat het geen taak van de gemeente is. En als er gehandhaafd moet worden, nou, dan zijn er nog wel andere plekken in de gemeente waar verkeersonveilige situaties zijn. Dus handhaven gebeurt hier toch al niet. Dus daar wordt niet gehandhaafd. Dus we kunnen bedenken wat we willen, maar dat wordt hem toch net. Mooi, nou dank u wel. Dan ga ik even in een kwarte ronde, sjog ik hier en daar nog even. Ja, wisten jullie van deze problematiek, parkeerproblemen in Holwert, in het dorp zelfs? Ik had er wel eens wat van jet. En ik denk dat wij gewoon mooi het dorp dan om tafel maken om te zien van wat we er onder de wang kennen. En ik ben ervan mening dat we dat echt als gemeente wel wat onder de wang kennen. Waarom had je dat nou nooit in? Dan had je er wel van wisten. Omdat de problematiek blijkbaar dan net zo groot is dat het temporele is. Maar dat is dan even een overhaal. Ik denk dat wij hele goede dwarscoördinatoren hebben. En hele goede dwarsbelangen. Dat wij daar mooi heel goed om tafel kunnen om te zien van kunnen we dit oplossen. Want volgens mij is het een seizoensprobleem. Dat ligt het mij, weet ik net zeker. Maar het CDA, show je hem dit als een probleem dat de gemeente een oplossing voor ziet je maar? Nou, als een dwarp als oerlijst vaart, dan is het sowieso een probleem van de gemeente. En dan moeten ze bij de gemeente onklapje kennen om mij te denken hoe je het probleem oplossen kunnen. Mevrouw Klinkenberg zei het van, dat de gemeente net hoe dat kan je helemaal niet oplossen. Nee, ik vind dat ben ik net met mevrouw Klinkenberg eens. Ik vind sowieso, als er oorlijst is, dan moet het dwarp mij de gemeente daarop praten kennen. En als het dan uiteindelijk blijkt dat het probleem niet op te lossen is, ja, dat is een oorverhaal. Maar de gemeente moet sowieso erin mij denken. Is het een probleem? Ja, dat lijkt me wel, want het is een stelling, dus het is echt een probleem. En ik had een soort mensen sprutsen die inderdaad echt onderstrepen dat het een probleem is. En ik ben ook van mening dat de gemeente daarin dwam mat wat de gemeente kent. En dat is in ieder geval mij denken, mij praten. Nou, je ging het zelf al horen, denkjes achter het Ruud. Misschien moet er wel een soort affiche komen, maar weet ik het wat. Dat je zo'n ding hakken. Alleen het gevaar is ook altijd, als je met vergunningen enzovoort beginnen. Je moet er echt net op daar dat mensen betalen je voor een vergunning om in hun eigen dorp te parkeren. Dus mij denken altijd, en we moeten het helemaal net verplaatsen in de Verwert, want dan hebben we hetzelfde probleem, lijkt het mij. Dat koest wel eens gelegen, hè? Ja, Braaksma. Ja, wist je ook van dit probleem? Net dat het zo serieus weer, als dat zei de meesten. En als het al zei is, dan is er een oplossing voor ons. Ja? Nou, in de praktijk ben je meer voorbeelden van, denk ik. Dus je neemt het al een kaart achter, maar ik denk dat er wel een oplossing is. Gauw oplossen, net lang omzeuren. Ja, hier je wil eens van Jet, Alsma? Nou ja, ik zei de stelling en natuurlijk hier wordt verjet, maar dat wordt niks zeggen. Wij hebben nooit bij de gemeente in de stekking gezien dat de problemen winnen van het dorp belang dat het echt zo niet zakelijk weer. Maar ik denk echt dat het samen, misschien ook wel in samenspraak met de provincie gewoon oplost worden moet. En zou zeggen mijn werkgroep of zo om te zien wat dan een goede oplossing is. Net ingewikkeld, we doen gewoon regel je. Nou ja, er worden van alle dingen op het. Maar als je een kaart door, maar er weer handhaving. Handhaving moet ik weer betalen worden. En links en rechtsom
waar zitten we ermee op? Dus ik denk dat we van tevoren goed met de mensen praten moeten en dan komen we maar snel tot een goede beslissing. Nou ja, hier in het hal van de Leeuw in Hol wordt een soort mensen die denk ik wel graag een oplossing voor dit probleem hebben willen. Zou jou dat zitten, dat de gemeente dat regelen kan? Nou, de gemeente zal zijn best wel verdwaan maken. Als je in de gemeente zit, het gemeenschappelijkheid. En het probleem is niet alleen voor de mensen hier in Holwert, maar dan is het een probleem voor ons alweer. En ik vind dat je daar versteer moet en verkeer moet. Nou, helder. Dan kunnen we op jou rekenen. Schaafstal, Partij van de Arbeid. Ja, wij hier inderdaad de stelling in Action en de Kamer naar voren. En dat hebben we toetst en dat blijkt inderdaad een probleem te wezen. En ik denk dat het voor u dan ook een probleem is. En ik verbaas me dan wel een beetje hoe het standpunt dat die naam wordt. Dat het parkeren net een probleem voor een gemeente zoals in Holwert. Ik bedoel, we houden hier in Dokkum daar wel als koffer mee bezig. En dat wordt toch bepaalde partijen dan wel onhangig maken. Dus ik vind het bijzonder. Ik denk dat er een probleem is, maar we daar zeker hoor in gesprekken en oplossingen zien. En de gemeente had ik wel mogelijkheden net voor jou om daar wat van te bedenken. Ja, zeker. Zegt de VVD dat ik? Die wil het eigenlijk. Als jij zal hier, als het net regelen hoeft te worden, dan wordt het net regelen. Nee, maar als er overlast is, dan moet dat wel geregeld worden. Kijk, het is natuurlijk ook een beetje het luxe probleem van Holwert. Holwert staat nu op de kaart en wordt aantrekkelijk. En ook voor mensen die we er liever niet hebben. Maar ik vind het wel een gemeentelijke taak om daar iets aan te gaan doen. En nou ja, goed, het is al vaker gezegd. Kijk, je kunt natuurlijk met passie werken met vergunningen, maar dat geeft natuurlijk ook overlast. Hè. Hoe doe je dat met bezoek? Bij mij staan 4 auto's voor de deur. Dus ja, dan heb je dus 4 kaartjes nodig. Ja, dus het zal praktisch wel wat worden, maar ik denk wel dat als het een serieus probleem is, dat het dan ook dat het door de gemeente moet worden opgepakt. Dat klinkt wel heel erg VVD, hè? 4 auto's op van het door. Ja. Maar nee, maar dat ken ik een hele oren achtergrond had. Nee, dat is zeker zo. Ik zou je graag even praten willen aan tafel met Johan Talsma en met Jouke Douwe de Vries. Nou, ja, dit gaat ik even een beetje hoe de actualiteit van het moment. Meer als eer is duidelijk dat we zo volle mogelijk onafhankelijk worden moeten van fossiele energie. In uw gemeente zeuren we daarom net meer hoe donkvergisters en krijgen zinnen en wiemoenenparken alle romte. Absoluut nee. Oh nee? Nee. Je wil afhankelijk van Poetin blijven. Nee, maar dat is gewoon, wat je zei, dat klopt net. We hebben zelf genoeg om jezelf te redden voor 400 jaar. Dus als we ophouden met de distributeren naar Boetelongen, dan is het probleem opgelost. Gas is nog steeds het allerskinste brandstof wat er is. En dan kijk je zien, om de landen om je heen. Iedereen wordt met subsidies weer aansluiten. Dus alles is al achterhellen. Biomassacentrales, wat je correct naam, biovergisters. En vooral windmoens en weersafhankelijke energie. Maar wij gaan nog van 400 hier gas zijn, joh? Gas in zijn eigen groen. Ja. En dat pompen we er al uit? Ja, dat kan gedoseerd gepompt worden, ja. Ja, de boel erin, wat dondert, dan dondert het maar. Nee, dat is een stelling van niks. Je moet er van tevoren een goede afspraken maken. Nou ja, maar het is dan net om nog dat ze zijn, in Greens houden we op met pompen, die kraan je dicht. Ja, dat klopt. Maar alleen daar hebben ze te bot erop pompt. En dat is gewoon een landelijk faaldossier daar. Dat kan heel los. Maar er kan wel weer pompt worden, maar wat zuiniger gewoon. Nou, ik zei dat het daar pompt worden, maar ik ben geen expert in gaspompen. Maar ik ben... Ten aard, nog wat ten aard. Ja, prima. Ja, nou even de stelling weer, want die wint misschien wat kwijt. Meer als eer is duidelijk dat we zo volle mogelijk onafhankelijk worden moeten van fossiele energie. In uw gemeente zeuren we daarom net meer hoe donkvergisters en krijgen zinnen en wiemoenenparken alle romte. Ja, anders valt die stelling in 2 aan in 1. En die eerste zin die je uitspreken, daar hebben we het hartstikke mooi in. Want dat je zegt van, en dat zeggen wij als zin, dat we het zin gaswinning binnen, onder het water vooral ik, Haaslaar. Dus dan zeggen we van, dan maken we ook de verstaan dat we zo volle mogelijk onafhankelijk worden van fossiele energie. Maar om dan net meer te zeuren over, want dat is de tweede part van de stelling. Ik denk dat we heel goed zien wat we dan wel doen. En dan zeggen wij van, dat je het over windenergie hebt, dan maak je zien van past het bij het landschap. Wil je grote windmoen, doe dat op zee. En zeg ik vooral, als je zinnenparken willen, doe dat vooral net op landbouwgrond. En zie je eerst nou eens even naar al die daken die er nog binnen bij dat op kunnen. Ja, helemaal prima. Maar ja, ik ga toch even een beetje het verhaal van Poetin in de achterholen en de actualiteit van Joe Today.
dat we met u al de zaak zo georganiseerd hebben dat een heel soort landen in het Westen afhankelijk binnen van energiebronnen die daarbij komen. En dat maakt het iets oerzaak kwetsbaar. En hoe eerder dat we daar al binnen, hoe beter als dat is. En dat we dan kedieën, zo dat stjongt er te vallen. En dat is misschien in het ongezicht net zo mooi. Ja, dan komen we er nooit. Nou, ik denk dat wij nog een heel soort mogelijkheden hebben. En daar maken we nou vol vaart mee aan de slag. En dat is, ik zou haast zeggen vol gas mee aan de slag, maar dat maakt me net. Maar daar maken wij vol vaart mee aan de slag. En ik denk dat we dan ook nog een heel soort dingen dwang kennen. Ik denk ook dat we vooral zien maar van hoe kunnen we zo vol mogelijk mensen die transitie maatje laten kennen. Dus dat betekent eigenlijk dat je zien maar bijvoorbeeld naar fondsen. En je maakt er zien van, kun je echt zien naar opslag. Want het net, dat ik wel vaker van zo, dat ken het net on. Nou, dan mag je zien dat je dat ook vooral op het plak zelfs houden. Dus wij vinden ook dat er opslag een punt is. En wetterstof hebben wij ook in het verkiezingsprogramma staan, maar we gewoon echt mee aan de slag. Ja, jou wint altijd van het thorium ook, net? Ja, zeker. Kerncentrales, torencentrales, prima. Ja. Zet er je bijvoorbeeld maar in Del? Nou, bijvoorbeeld, dat weet ik niet, maar ik weet niet hoe het is gaan. Maar beluister, kernenergie, iedereen komt erop waarom, we kennen als net zonder. Ik de landelijke partijen... ja, dat hing het er vooral hoe je de maatschappij mee waarin richt. Ja, dat is een ding wat zeker is. Maar zolang dat het energienet net op orde is, kunnen we wel heel zonnepanelen over het Delplamp en grote windmolens, maar die dingen staan nooit stil. Ik weet dat jij het in de gaten hebt bij Haarlem, staan windmolens al 2 stil, omdat de groen net in de water is bij de kabels. Dus we kunnen hier van alles doen, maar tot die tijd, als we geen kerncentrale bouwt hebben, gewoon op gas blijven. Maar je volgt de internationale politiek, ik neem ik aan, en wat er gebeurt in de wereld. En denk je dan net met de verhalen die we juster en Joert in de krant hier van Blinder, kerncentrales kan misschien op een hele andere manier in de wereldpolitiek inzet worden, maar we daar wel aan beginnen? Ja, maar dan kun je overal wat achter zieken, meneer Koster. Oh ja, ik denk dat de consequenties van zonnepaneel in handen van Poetin wat minder groot zijn als kerncentrales. Ja, maar je gaat heel het door Poetin, maar er zijn volle meer mensen in de wereld. En ja, maar dat speelt je ook op het heden een beetje. Ja, dat kan wel wat spelen, maar we kunnen net alleen nog op Poetin concentreren. We moeten concentreren op de komende 400 jaar. Dus, dan moeten we zien wat goed voor ons is. We moeten net naar een oorlog zien, altijd wat er is, wat je naar ons eigen land. We moeten zelfredzaamheid hebben hier in Friesland. En vooral in Nederland. Wij kunnen nu zelf met alles wat we hebben. Het beste landbouwgroen, we hebben de beste akkers hier, maar we gaan alles maar transporteren naar Boeteland. En nu zien we in deze tijd, wat je zei met Poetin, hoe afhankelijk zijn we van onze eigen spullen. Had er gelijk? Nee. Ja, absoluut geen kernenergie. En thorium, dat is nog lang het vier dat dat al kan. Zal ik je wat sterker vertellen? Er zit zelfs in Nederland, maar kun je wel eens een keer googlen, kun je zelf een dag in te zien. Er is een draaiende kernreactor op thorium als proefopstelling in Nederland. En de Boetelanders gaan erin te zien en in Taiwan bouwen ze. Je bent net goed op hechten. Het is een proefopstelling en voordat dat echt uitvierd worden kan. En ik weet dat er zaken binnen die derde. En ik denk dat je alles beschermt wat er mogelijk is. Maar ik denk dat wij steeds van, als wij van het gas al willen, en dat willen wij, en we willen net afhankelijk zijn van Rusland, dan moeten wij nou maar de energietransitie gaan. Maar goed, kernenergie is kern. De kernenergie die we nu hebben, op uranium baseren, net. Let dat heel duidelijk bij. Het is blote rotzooi van oer, dus we horen dat wil we net. En wij hebben een heel soort mogelijkheden met het worsten met energie. Nou ja, hoe we de energiebehoeften, hoe we daarin voorzien kennen, dat wordt op gemeentelijk niveau net bepaald. Maar de gemeente kan wel wat sturen. Want door wij lastig dat mensen alternatieve vormen van energie opwekken willen, bijvoorbeeld met zonneparken of met windmolens. En dan zie je hem, als je de verhaal verder in de bron, al gaat dat over energie, tuiken. Nee, op het moment dat een dwarpsite, en begelijk ik maar van de grenzenmoties, dat ik wel eens nemen, van wij willen daarin investeren, we willen zien dat we een soort energiecorporatie starten, ik mooi zonnepaneel, wat u wel belangrijk les op daken, dan denk ik dat er een heel soort mogelijkheden zijn en willen we daar ook heel graag in participeren, dat dat kan. Nou, slotwoord voor Jim. Kernenergie. Helder, dank u wel. Nou, de FNP die ik zei enthousiast over kernenergie. Nee, vast net. Nee, en ik denk dat we door deze energietransitie hebben. Het zit er al in, het is een transitie. Dus dat betekent net dat het verjuurd op Montclair wezen moet. Dus dan moeten we de tijd vernemen, dan moeten we draagvlak voor. Maar die tijd is er net. Nou, die tijd is er prima, want we gaan ook genoeg dingen voor om het op dit moment te doen. En we moeten dus action, dat is de orenkant, dit speelt het nou. Dit kunnen we alle keer zien in de kranten. Dit is geopolitiek wat op dit moment baat. Dan moeten we net
heel bot terug opjagelen. Maar het is wel realiseren dat dat termijn wat voor ons budgetten kan. Alleen als we dat er nou alles volbouwen met zinnenparken, met wiemoenen, dan smieten we het bij met het badwetter voort en hebben we ons eigen omjouwing om zeep. Dan ben we geen topper en dan komt je geen hasses meer. En dan hebben we dat echt uzelf onderdien. De Warrenpartij, ja, hoe zie jij hierin? Ik mis iets in de discussie en dat is minder. Het motto van de Warrenpartij is, mag het ietsje minder zijn? Je hoort bijna niets, in ieder geval niet tijdens deze discussie, dat je natuurlijk ook kunt proberen minder gas te gebruiken. En het 15% van het gas wat we momenteel gebruiken komt uit Rusland. Dus als je ongeveer 1/6 zeg maar, dus als je erin slaagt 1/6 minder gas te gebruiken, heb je het gas uit Rusland helemaal niet meer nodig. Nou, doen we dat. Praat. Het CDA, ja, het wie dus wel even de discussie van maar we misschien wat minder streng wezen met donkvergisters en allerlei oren vormen van alternatieve energie. Inderdaad, wij vinden dat is sowieso ruimte aanmaken aan alternatieve vormen van energie. En dat maakt nou echt goed. Het is al lang bewezen dat zonne- en windenergie helpen. En dat is ook bewezen dat dorpen dat zelf oppakken kunnen met energiecorporaties en dat die derde ruimte voor aanmaken. Als ze een dorp zou moeten willen, dan maken we daar ook voor staan. Want ik ga nou in deze discussie ook net, het wordt energiearmoede of dat bedrijven eigenlijk net meer produceren kunnen omdat ze de energieprijzen net meer betalen kunnen. En op zijn kortste termijn kunnen we dat oplossen door zonne- en vooral windenergie. Ja, op korte termijn. Ik bedoel, we hebben begrepen dat het netwerk een heel soort alternatieve energie die het opwekt wordt helemaal net krijgen kan op het plak dat het wezen. Maar dus, ja, wat is die termijn bing bang net? Dat denk ik wel, want als je goed oplet, ga je erin omgeven, daar ben al het Leander al heel wat kastjes al ombouwd om het niveau van elkaar te krijgen. En ik zie dat wel dat op korte termijn kan. En dan heb ik het net om korte termijn van Judas Moon, maar dan hebben we het wel over een jaar of verder, dat we dan heel lang binnen. En als we dan net kleven met die windenergie, ja, dan rennen we weer achter de feiten aan. Dan zit je nou beter opletten. Raaksma, ja. Wie moet je in de tuin? Paneeltje op dak? Ja, nou wij hadden de voorstander was van wel wimmen. Alleen nog dan een paar echte grote jongens. West eigenlijk onder trosjank is, dus in wezen had er minder les van. Maar die ik dan de energie voor de hele gemeente opbrengt. Wij zijn de poer op zien dat wij hier energie opwekken voor mensen, voor investeerders en dan voor boeten dus gemeente. Dus het maakt gemeente. Van grote datacenters of zo wordt er geen sprake van. Nee. Maar ik denk nou met deze hege energieprijzen er een volle meer dingen in aanmerking komen om jezelf voorzienend te maken met batterijen. Want ik denk de zonnepanelen op het dak, maar dan wel opslaan in eigen batterij. Dat soort dingen heel dichtbij komt. En isolatie natuurlijk, dat moet voorop rennen. Ja, wat je net verbroeken, dat hoor jij feitelijk ik net op te wekken. Dat is helder. Ja, mevrouw Klinkenberg, moeten we minder streng wezen in de regels omdat we die alternatieve energie gewoon nog nodig hebben? Nou, daar zou ik wel voor voelen om daar heel goed over na te denken. Wij hebben daar wel wat plannen over. We hebben natuurlijk als gemeente de RES aangenomen. Dat is de regionale energiestrategie. Waarvan we zeggen van je moet beginnen op de daken, bovenaan. Liever niet op landbouwgrond. Maar wij zijn eigenlijk al zover dat je zegt, als je nou een zonneweide wilt, zorg dat je de omwonenden meekrijgt en dat de gemeente daarin mee participeert. Zodat de gemeente ook geld verdient aan die energieopwekking. Als je het over een windmolens hebt, kan je hetzelfde doen. Maar dan op een industrieterrein de gemeente mee participeren en dat de gemeente daar ook de revenue van heeft. Dat is van ons eigenlijk wel een voorstel wat we ook in ons verkiezingsprogramma hebben staan. Dat is vaak wel de manier, zorg je dat de omjouwing mij gaat, dan komt de rest vanzelf. Ja, ChristenUnie, hoe staan jij hierin? Nou, ten eerste isoleren. Want het staat je zijn wat je net... Ja, maar de vraag wie maar we misschien wat minder streng wezen en wat meer dus ik mogelijk meidje op het merk van zin- en windenergie. Nou, ik denk, ik ga hier naar zinmaten van maatwerk, zoveel mogelijk maatwerk leveren kunnen. En dat je dan wat aanpassen moet, dan zal het matten. Want een kerncentraal, stel je voor dat je een kerncentraal komt zo, dan ben je minstens 40 voor dat ding er staat. Ja? Maar je zorgt mij alternatieve energie, wie kan het wel opwekken, maar de infrastructuur daaromheen is net klaar. Leander is nog bezig, dat is de eerste hier, het doet aan nacht hier, voor het hele net in Friesland, de reefbaar is, als dat Safir is dan. Dus we moeten alles hier zetten om daar wat in te sturen. Partij van de Arbeid, ja. Heb je hem nog mooie mogelijkheden om te zien dat we net afhankelijk binnen van die fossiele energie en toch ik de boel een beetje bijna waar horen met de regels en het landschap en zo wat onbelangrijk?
Ja, we gaan hier natuurlijk hier uitgebreid hoe uittochten in de aanroende periode, dus ik daar wel echt voor inzetten. En ik denk dat heel duidelijk uit de kieswijze naar voren is kwam dat wij voor eventueel zinnenpaneel op landbouwgroen binnen. En dus recent ik onderzoek West van Wageningen hierover. En dat is alleen mogelijk en ik passend binnen de omjouwing. En ja, de aanroende periode, en wat je waarom lezen in andere verkiezingsprogramma's, dat het net op landbouwgroen zou maaien. Terwijl er misschien best wel boeren binnen, en dat blijkt ook uit het onderzoek, dat de energieproductie uiteindelijk meer geld oplevert dan de landbouw. Dus net een verhaal nee is. Nee, want daarmee sluit je dat al. En ik denk, ja, dat mag je dan zo graag willen, jongens, kom op. Dan zullen we horen keuzes maken. Maar de VVD weet toch al net van de regels. Er kan ook misschien wat minder streng regelen worden, wat het deze alternatieve energiebronnen betreft. Nou ja, ik kan beginnen. Kijk, er is al heel veel gezegd, maar ik denk... Maar dan ga je ook mooi kwaad. Nou, ik zou zeggen aard en schaal en, nou de derde was ik even... Karakter. Uiteindelijk moet het wel passen binnen de... Ja, maar mijn stelling weer, we moeten net een volle zeuren, omdat we nou erop pakken moeten. Ja, nee, want dat was wat ik over... Kijk, ik vind wel dat we vaart moeten maken met alternatieve energie, maar dat we wel moeten zorgen dat het, wat ik zeg, naar aard en schaal. En uiteindelijk ook de overlast te beperken. Dus ik vind wel dat we daarin iets moeten gaan doen, maar ja, ik ben er even uit. Ja, nou, misschien komt dat later weer. Want het wordt, ik zie dat we inderdaad goed het klokje in de gaten houden. En een van de meest prangende kwesties in deze gemeente, ga ik mij vertellen, Litten, die mag ik even onder water stellen. En dat had te krijgen met een blauwe container. Daar wil ik graag even praten met Griete Skaafstal en Geertje Koorstra. Zo tussen twee dames in, dan viel ik me altijd nog meer op mijn gemak. Maar nou is dus de discussie. Moet er een blauwe container komen voor het oude papier? Want in het pad van de gemeente is dat zo. En in de oorpad is dat net zo. Of moet dat net? Wat vind je? Nou, wij vinden dat er sowieso 3 feiten binnen die het meetellen moeten bij die afwaging. Dat is dat papier een groenstof is. Dat is dat wij ons houden moeten aan de afvalstoffenzaken. De gemeente is dan verplicht om te scheiden. Dus wij moeten daar echt goed is best voor doen. Anders krijgen we een boetes, wordt die afvalstoffenheffing omheen. Dat willen we echt net. En we moeten zien dat we voor onze verenigingen dat in ieder geval daarin mee participeren kunnen. Dus, maar wij zien dat we zo volle mogelijk inzamelen en dat uw verenigings meedoen. En wij denken inderdaad dat het bij een blauwe container best wel kan, maar wij willen wel dat die afwagings daar goed in zitten, zoals ik net zei, die 3 zaken. Groenstof, goede scheiding en de verenigingsdoggen mee. Blauwe container, ja of nee? Ja, het is een heel wiebelig, wankelig dossier en dat is net om je ergens achter te verschoelen. Maar dat is omdat wij toch wel heel bot maar de verenigingen dat ik mij vielen. En het idee wat er is dat het de samenhang en de cohesie op het dorp die nog zelf inzamelen, dat zo verstevig je. Maar de Aroenerie het gaat vragen om een beleid wat harmoniseerd wordt. En ja, daar hebben wij wel wankel instemmen. Uiteindelijk op basis inderdaad van de afvalscheiding. En dan zien we die dat liet zien. Hebben wij zeggen, nou ja, dan zou de blauwe container от de gemeente die het graag wil harmoniseren. Dan zou dat nou de beste optie wezen. Ja, wat harmoniseren, dat betekent dat alles gelijk is in de hele gemeente. Ja, en denk van kun je afvragen altijd mat. Je kan ik zeggen, je moet kinderen naar de mogelijkheden niet binnen maatwerk, maar de Aroenerie had er wel verkozen om te harmoniseren. Dat ken je zeggen, maar wat is jou? Ja, wij zeggen dan altijd je surren naar de civis wat het oplevert, dat je naar de blauwe container, dat een betere afvalscheiding houdt. Maar hebben we er wel aan toegevoegd dat we wel met de naar de verdeling van de opbrengsten. En dat er geen enkele vereniging hier daar minder van mij worden. Sterker nog, dat er juist met naar een evenredigere verdeling, dat het net alleen nog naar bepaalde verenigingen gaat. Ja, eerst, dat vinden wij dus ook. En wij vinden ook, want dat is nou ook hoe het zorgen hoe het vreemd wordt, dat verenigingen daarmee net meer bestedingsrecht hebben en dat de cohesie verdwijnt. Maar er zijn zoveel oorzaken hoe de vereniging ook cohesie in het waar brengen kan. Want we jaren in Kalmelaan alleen maar lof over deze container. Dus wij denken dat er echt wel manieren binnen om dat van elkaar te krijgen. Maar het wordt vreemd, zeg je ook, trouwens? Nou, ik vind toch dat het vreemd wordt door de FNP. Die zet het heel model als dat we daarmee het verenigingsleven om zeep helpen. Nou, dat kun je me net vertellen, want in Kalmelaan is net één vereniging omvallen. En daar rent het echt goed. En we moeten vooral zien naar het feit dat het papier een groenstof is. En dat wij ons houden met een goede afvalscheiding. Die gedachte van het wordt wat vreemd om dat in de campagne mee te nemen, had ze daar gelijk om?
Dat is eigenlijk wel een hele gemene vraag. Ik denk dat iedereen op zijn eigen... Dat is net een gemene vraag. Dat is een vraag die in mij opkomt. Ja, of ik mag gemeen van karakter wezen, dat zo kennen. Ik snap het wat vreemd, maar ja, ik zoek toch nog een beetje meer respect. Dat willen we benaderen. Iedereen had vrijheid om op zijn eigen manier campagne te voeren. En dat FNP dit doet, ja, sterke campagnes, ben wel zichtbaar. Oké, nou, ik zou zeggen, we kennen de FNP vreemd, want Jo, dat zie je binnen. Ja, nou, Jim gaat weer op het stoeltje zitten, dan kom ik weer even ja, in dit geval eerst maar bij Jim vreemd dit. Ja, dat is natuurlijk altijd makkelijk zijn. Hè? En als je dat een vreemd vindt, dan zou je dat echt iets zo de wijze waarop je misschien denken. Maar voor u is het... Ja, zo jou er wel een paar argumenten bij, hè? Ja, maar net waarom dat het een vreemd wezen zo. Voor u is het een echt serieus punt. Want wij jaren van een heel soort verenigingen dat het voor hun een wichtige bron van inkomsten is. Wij gaan onder lieve ondervoen dat het een heel sociaal barren is, wat het hele dorp geersmijt. En ik weet het zelf ook, want het speelt bij u in Nijwier een hele belangrijke rol. En ik had ook van gewoon verenigingen in voormalig Kollenmeloon dat ze achteraf eigenlijk helemaal net zo hele blied ben dat de blauwe container er nou is. Dat ze zeiden van, hoe het toen wie het eigenlijk toch wel heel mooi zo wordt. Nou, als mevrouw Schoorster dat een frame nemen wil, dan is dat onharden met het habwurden. Ik vind het een heel reëel punt. De blauwe container. Ja, had de Waddenpartij daar een standpunt door. Nachten van wakker gelegen, echt waar. Nou, dan ben we heel benijd naar wat dat uiteindelijk opschieten had. Beide. Je geeft iedereen een blauwe container, daar kan hij oud papier in doen. Onderzoek heeft aangetoond dat mensen dan het oude papier beter scheiden. En waarom zou je een vereniging verbieden eens in de maand langs de deur te gaan voor oud papier? Doe gewoon allebei. Ja, het ei van Columbus. Ja, ze doen het wel in de blauwe container, maar de vereniging helpt het op. Blauwe container, ja of nee? Ja, daar ben wij voor. Wij vinden alleen nog gek dat de discussie die er nou gaat over inkomsten van verenigingen, dat je die daar los van zien moet. Een blauwe container is gewoon goed om je milieudoelstellingen te halen. Je haalt daar maar gewoon meer op. En die doelstelling hebben we nou net. En we hebben jongen in Kalmeland dat het daar op baat. Alleen nog, ik denk dat wij voordat wij daar een besluit op nemen, ik heel duidelijk maken van wat betekent dit voor de vereniging. Hoe ga je daarmee om? Hoe ga je dat sociale barren misschien wel borgen? En dat is nou de vraag die wij stelt hebben. Van, nou, stel ik gewoon nog even uit dat de definitieve besluit en geen chance van hoe we dat van elkaar krijgen kennen. Ja, die beurt is om. De microfoon hing er net mee voor. De blauwe container, ja of nee? Nou, persoonlijk zoek ik mezelf wel in het hak willen, want bij mij was het een grote rot, een trots papier. En dat kan je vertellen, bij u wordt het in 2 maanden ophalen. Dus het bergt nog wat op. Alleen nog, wij krijgen de FNP in verder even een Maaskop Mairon. Gezellig, mooi teamverbond. En het geldt voor de verenigings. En ik denk, ja, de grondstof, wat CDA zei, dat is wel een mooi verhaal, maar daar is er wordt ik net ophalen. Dat is ook een grondstof. En dus de binnenmogelijkheid om een vereniging wat te leven. Mevrouw Klinkenberg. Blauwe container, ja of nee? Nee. Nee? Nog heel lang niet, want 1 juli heb ik een motie ingediend. Dat was bij de perspectiefnota en dat ging eigenlijk om het geld. Dit kost 1 miljoen euro en er komt bij, dus alle verenigingen die daar schade van ondervinden. Diezelfde verenigingen die komen later weer terug naar de gemeente om subsidie aan te vragen. Wat het CDA nu zegt is van wettelijk moet dat. Dus dan hebben we het tot nu toe blijkbaar altijd verkeerd gedaan. Nou, het slaat nergens op. Maar jo nee is een duidelijk nee en daar is geen discussie meer over. Ja, de BVNL. Ik dacht dat dat de BV Nederland was, maar het wil jullie ook toch weer wat horen. Maar de blauwe container. Ja, nee. Jo wien de man voor Juchter Rossé en Van Boelgje en Vreemd en nou is het ja en nee. Nou, ik heb die man van het CDA heel te giechelen, maar die kan zelf nog onder de woorden komen. Maar... Ja, nee, ik dit nou weer hoor. Nee, koek even het letten. Maak ik niks uit. Weet wat ik vind? Er zijn mensen die gaan hoesken, een lidshoesken, ja? Die kunnen kwalijk die 2 containers achter de schutting krijgen. Als die net zo'n container hebben willen, dan maken we daar maatwerk voor verzieken. Dus wat iemand net hebben wil prima, wil morgen hebben wel prima, en dan wordt het vanzelf wel oplost. En dan kan alsnog, staat meneer Hazelaar ook al zei, gewoon diezelfde blauwe container kiepen in het karken van de vereniging en brengen ze het weer naar de mooie container toe. Hoe ingewikkeld kan het wezen? Ja. Ja, die blauwe container, het schijnt een discussie te wezen. Voor of chin? Vraag. En waarom? Ten eerste werd er 50% is bewezen in Kalmeloon al 50% meer papier ophalen. Ten tweede vinden we van alle verenigingen met mij dwang kennen in de buit. En toen zagen we bij jou via de vereniging die 3 mei draaien. Nou, we vinden dat heel
onrechtvaardig. Want er zijn veel meer verenigingen. En wij zeiden dus de rest uitsluiten. Dus we zeiden van, in een hele gemeente de blauwcontainer invoeren en iedereen erin meedraaien liggen. Nou, dat klinkt heel redelijk. Vindt de VVD dat ik? Ja, dat vinden wij ook. Maar we zijn ook wel van mening dat er een alternatief is. We moeten ook de verenigingen de kans geven om die milieudoelstellingen te gaan halen. Dus die verenigingen, als die ervoor zorgen dat er dus meer papier kan worden opgehaald, dan hebben we eigenlijk het probleem ook al opgelost. En dan kunnen we het in principe houden zoals het nu is. Het is in Kolmeland blauw en in de rest van de gemeente is het ophalen. Ik denk dat het nu nog een stap te ver is om het nu allemaal te gaan veranderen. Ik denk dat het ook even tussen de oren moet komen. Dus vooralsnog wachten we nog ook even op de uitkomst van het waterhoekenmodel. Dat wordt nog onderzocht. En op basis daarvan gaan wij een besluit nemen of de blauwe container ja of nee. Ja en nee. En van beide wat. En de verenigingen en de blauwe container. Nou, het zijn al je opties. Meestal wij gaan het laatste jaar loeren. En dat laatste jaar loeren van deze weerkomsten is eigenlijk dat ik de regie uit handen jou aan de politici zelf. Aan het begin van de juni ik al zei, elk krijgt de kans om een orenpartij uit te dagen op een onderwerp dat hij of zij kiest. En ik wil eigenlijk daar beginnen. De VVD, Anton van der Aar. Zo zit ik, kom erbij. Maar waar wil je ook graag... Even over nadenken. Maar waar wil je... Ja, dit jaar jou net voor het eerst, kom op. Nee, maar goed, ik denk wel ook nog even pauze of zo. Nee, we gaan geen pauze. We gaan in één keer terug. Tropbanenblinder. Je bent net van zoeker. Waar dagen jou uit? Nou, daar moet ik toch even over nadenken. Dan ga ik... Nou, kom op, je denkt er altijd nee. Ja, je wist de hele week al dat dit komen zou. Ja, dat weet ik. Maar goed, het was ook even aan de vergadering om te kijken waar de tegenstander... Maar ik wil mevrouw Klinkenberg wel uitdagen over Holwert aan Zee. Nou, mevrouw Klinkenberg, ja. Jo, kom er even bij. Wat woon je haar val is? Nou... Mevrouw Klinkenberg heeft een alternatief plan en dat klinkt heel mooi, maar we vinden het trouwens ook niet meer op de site. Dus dat is de enige vraag van heb ik dat niet goed gevonden of heeft u het er inmiddels al van verwijderd en staat u daar niet meer achter? Dat is vraag 1. Nou, dan krijgen we de eerste het antwoord op. Nou, dan heeft de VVD dus niet goed gekeken, want het staat er prominent op, meneer Van der Haar. Dus beter kijken, zou ik zeggen. Nou, dat wie vragen je? Oké, nou dat was een hele simpele vraag. Dan ga ik dat na de vergadering even aan mevrouw Klinkenberg vragen waar ik dat dan kan vinden. U heeft dat plan gepresenteerd. Dat heeft natuurlijk ook nog wel wat gevolgen, ook voor de boeren en ook voor het buitengebied. Heeft u daar overleg mee over gehad? En hoe is dat tot stand gekomen? Want ik heb het idee dat het zo uit de lucht is komen vallen. Nou, het is absoluut niet uit de lucht komen vallen. En als u vraagt van, hebt u het daar met boeren over gehad? Ja, van de week zelfs nog. Dus ik kan u geruststellen dat ook de boeren heel ongerust zijn over wat gaat er gebeuren als Holwert aan Zee doorgaat wat de verzilting betreft. Nou, ik had het meer over uw plan en niet over het plan wat er nu al ligt. Want u bent in de grote minderheid als het gaat om Holwert aan Zee. En dat er natuurlijk uiteindelijk daar een heel breed programma is. En ik kan niet heel veel breedte vinden in uw plan. Wat is jouw kernbezwiert in het plan van mevrouw Klinkenberg? Nou, het heeft met name te maken met, met het buitengebied, maar ook met name ook over de integraliteit. En dat mis ik... Ja, daar begreep ik niks van. Okay. Het had problemen met de integraliteit? Nou, kijk, Holwert aan Zee is natuurlijk een project voor de hele regio. Hè. Het is natuurlijk een grote aantrekkingskracht. En dat zie ik niet in het plan van mevrouw Klinkenberg. En dat... Ga je dat door de holles, jongen? Nou, ik vind dus dat u dat dan ook niet goed begrepen hebt. Wij hebben zelfs gezegd een strand, wat heel veel bezoekers kan trekken. En als het gaat om de gevolgen voor de natuur, dan er zijn 3 hele belangrijke onderzoekers die zeggen, het is niet realistisch, het is schadelijk voor de natuur. Dus wij hebben wat bedacht dat het dus dat er geen dijk doorgestoken wordt, een strand en de rest van het geld gaat naar Holwert en naar de dorpen voor woningen. Maar daar werd verschillend toe, toch? Het afval is duidelijk. Dank u wel. Griete Skaafstal, waar zou u daar je willen? Dat werd jong Jouke Douwe. Jouke Douwe de Vries. Kom erbij. En waar was hem op onvallen? Nee, ik vind de onvallen net de juiste... Op u daar. Ik wil me eerst een compliment, Jan. Dat is voor het feit dat Impuls in Kolm dat de pilot trogeert voor kwetsbare band. Dus daar absoluut compliment. Maar ik vind ik. En werken net op onvallen wel, maar daar wil ik wel over discussiëren. En hoe is zijn idee, de roer voor de toekomst. Dat is hoe het informeel tarief van de zorg
Sjoen de grote tekorten die ontstaan, sjoen de noodzaak voor zorg, de grote lange wachtlijsten. Kun je even kwart zeggen wat dat is, het informeel tarief? Ja, het informeel tarief, er is een tarief wat voor mantelzorgers in principe beschikbaar stelt. Dus net voor de schil van de professionele hulpverlening, maar voor mensen die hun hulp verliezen. En wij hebben als RIE besluiten en wij willen daar heel erg op zien. Om dat naar het wettelijk minimum te verlezen. En wij willen eigenlijk wel waarom dat systeem dat er het gemiddelde landelijk tarief aan €20 van waarom komt. Ja, nou krijgen we toch een pettendiscussie. Want wij vieren wat uit met het informeel tarief. En daar hebben we opdracht voor gekregen vanuit de RIE om dat ik te doen. En dat wie omdat wij zijn van, en dat is als wethouder, even voor de duidelijkheid, om namelijk de kosten te beheersen. En dat wie in 2000 een heel bot nodig, omdat er toen een tekort regen van nog een heel miljoen. Maar je woont het eigenlijk helemaal niet. Nou, wij moesten zien van ja, wat zijn maatregelen die troffen worden kennen. En een van de maatregelen is dat we zijn van wij gaan naar het wettelijk minimum leenta. Van mensen die dus begelijks haar een eigen baan opvangen thuis. En daarmee dus minder werkje kennen. En dan krijgen ze die vergoeding ervoor. In steeds van €20 in een uur. Het gaat net alleen nog om ouders. Het gaat ook om mensen die belutsen zijn bij de zorg. Dus ik denk dat we daar heel duidelijk in moeten wezen. Want dat zou niet de verkapte vorm wezen van hulpverlening door ouders. En dat is de bedoeling en de intentie net. En ieder baan en iedere inwoner had hulp op project, zeker dus jeugd. Want het is een enorm beleste groep zo langzamerhand. Het wordt alleen nog maar erger, wie ze de CIVES uit. En toch dat het net meer goed bereikbaar is. We gaan vragen daar in CIVES naar van, goh, komt er een verschoning? En toen is, want wij, Joop zei het er maar wij winnen er echt heel erg op zin. Wij zeiden, ja, hoe gaan we dan monitoren dat er net een verschoning komt naar een tarief van de professionele. Laatste woord van jou. Nou, als je bij hebben zijn, uiteindelijk, van het gaat om een heel licht aantal gevallen waar dit onderwaarder is. En we hebben zijn van, we gaan net zeggen van dat die mensen geen zwaar krijgen, want dat suggereert het een beetje, maar dat is het net. Mensen kunnen lieke goed nog dan op het professionele kader waar we rondvallen. En we hebben net een hele grote verschoning daarin jongen. Oké, ons A4 en het verder. Kom erbij. Maar waar woon je nog wel eens even in Peteer? Nou, eigenlijk wel mijn vriend Soeboer. Bij Freun Soeboer nog wel. En waar woon je het met Freun Soeboer oerha? Nou, als je weer een leuke tijd hoor. Deze 2 en 2 maanden als riet zijnde. We gaan, maar je zal altijd, vind ik, de meter als mijn beleving, door in doorkent. We gaan dan direct mooi rug in eigen kent. Dus dat vind ik wel heel, ja, even een moment om daarbij stil te staan. We gaan nog de periode aansluiten. En nou, we gaan nog de verkiezingen bezig. En ik zit naar de termijn om te komen. Ik jij een maar komen. Maar? Nee, even door het papier. Daar wil ik toch wel even wat meer van weten. Wil je daar wat van weten of wil je daar wat van vinden? Nou, daar vinden we beide wel wat van. Dus dat is het probleem denk ik net. Maar waarom nog net een blauw container in de hele gemeente? Als je zorgen van, daar ben hier steel containers die dan wel in de wik en in het warm stehen. Daar werd papier heen gebracht. Wat ik zelf toen destijds in Kalm was jongen van, nou het is met de trein, het wiert, het regent, het begint te waaien, de brut. Maar je vraag is waarom nog net die blauwe container? Nevens mij had er de jongen al wat hoe zijn, maar Jo vreet je erom en dan mij er nog eens wat hoe zeer. Ja, ik zoet in de heer Jagers, zei ze van, wij hadden een hele mooie tiert gewoon, maar ga ik eens een mooie tiert met de dwarpen, gaan daar eens even heen, jij eens even wat er speelt, gaan eens even bij ze mij. En dan ga je alle argumenten die wij ook gaan, om te zeggen, wij wil net in de hele gemeente die container op dit moment invoeren, maar wij willen zien als we de ruimte aan de verenigingen aan kunnen in de gemeente, wat dat nou extra is, om dat altijd op jezelf op te helpen, daar een heel mooi sociaal barn van te hebben en zelf ook daar de inkomsten van te hebben, zodat ze de mooie dingen voor de meerschap blanken. Ja, maar hoe zorg je dan het meedraaien van een beperkt aantal verenigingen ten opzichte van het aantal wat er is? Ja, die vragen wij natuurlijk ook krijgen. En er zijn meer verenigingen. En ik denk wel dat het heel wichtig is dat wij als gemeente zorgen hoe kunnen we ook orenverenigingen skewielen. En ik denk ook dat we dat doen. Ik denk dat er meerdere mogelijkheden zijn dan alleen nog oud papier. En daarnaast denk ik dat we ook net augustig wijzen. Maar er zijn ook verenigingen die hellen dat dan wel op, maar die doen ook gewoon hele goede dingen voor het hele dorp. Er zijn ook squallen, tjerken, die hellen het op, die doen hele goede dingen voor de hele meerskip. Dus dat betekent net dat per se alleen nog die vereniging daarvan profiteert. Laatste punt. Nou, als je het loon van morgen vraagt om de moeder van Joert. We gaan zijn van in het debat destijds over de blauwe container. Van wie willen graag een verenigingfonds willen we oprichten.
En daar kun je de opbrengst van dat papier in doen. Dat wordt een basisbedrag, dat keert aan alle verenigingen. En dan kun je bijvoorbeeld ook vullen. Ik zit naast de komende tijd met het verstellen van de inreiking en de reserves een bestemming. Ja, je kunt ook zeggen, dat splitsen we op. Dan gaat een deel bijvoorbeeld naar het ontwikkelfonds of naar het Dorp- en Wijkenfonds, maar ook naar het verenigingfonds. Nou, misschien praten we dadelijk wel weer over het papier, want het kan samenwerken dat een volgende U-dagen daar ik hoe begint. Talsma, kom erbij. Waar zo'n jou eens even de erenwasje willen? Vrouw van het CDA, Geertje. Nou, kom erbij. En waar willen jou haar op spreken? Nou ja, op papier is echt belangrijk, maar ik vind een van de wichtigste dingen die wij in deze omgeving hebben, is dat de landbouw. En het CDA wie altijd de partij voor landbouw. En dat is al jaren natuurlijk instabiel. Terug naar een landelijke coalitie die de landbouw sloopt. Dus ik moet er wel een paar vragen op stellen. Nou ja, zit het maar. Ja, wat vind je ervan? De komende tijd, als ik zeg, je begint zelf wel toe Rusland en Oekraïne. We zijn afhankelijk van het graan daar. We krijgen heel veel import uit de Oekraïne. Maar we nog eens een beetje koesteren onze eigen boeren hier. Ja, zeker, maar wij zijn eigen boeren koesteren. En we hebben ook zijn dat wij een landbouwontwikkelingsgebied binnen. En wij hebben ook zijn als CDA, dat zit ik in het verkiezingsprogramma, dat wij niks van die groen inlevering willen. En wij binnen daar hier in Martins-Friesland ik zeker daarvoor dat wij goed produceren moeten. Want juist die voedselproductie, dat is echt een ding. En wij hebben hier juist die fantastische landbouwgroen. En die willen wij echt inzetten voor voedselproductie. Ja, dat kun je wel stellen, maar landelijk, jouw partij is ook landelijk. Landelijk slopen je jaren door stikstofbeleid, door de vreemdste dingen. Je wil boeren uitkepen in dit gebied, voor Natura 2000. Wat zeg je daar van? Nou, dat is wat ik even bestreden wil, want wij willen helemaal geen boeren uitkepen voor Natura 2000 gebieden. Wij willen juist zien dat wij die balans herstellen kunnen. Want als we zien hoe we in CDA Friesland bezig zijn, dan zetten wij in op die balans. Want er is geen enkele plek op hoe je dat beter kan als bij landbouwgroen om die kringloop juist in stand te houden. Ja, maar dan nog, de laatste 10 jaar hebben we afbraak bij de landbouw. De boeren rennen net maar in voort. Nee, dat is misschien een feit. Dat is een feit. Maar het feit is ook dat wij zijn haar, dat wij nou perspectief bieden willen voor die mensen, voor die landbouwers. En ook, dus de Tweede Kamerlid Dirk Boswijk had een prachtig mooi plan geschreven. En die is er heel erg actief bij. We hebben een landbouwminister, waarom, die voor het West hier, dat hier nooit matten. Daar ben ik van op waarom kwam. En wij willen hier juist in deze gemeente een landbouwambtenaar die ook dat soort zaken weer onder orde kan stellen. Dus ik deel jouw mening van dat we ons inzetten maar voor de landbouw. Ja, maar ze doet het te min. Nou ja, 15 jaar in ze dat allemaal pakken moeten. Dat is nou te laat. Want nu klakken ze het landelijke montroos. Ze zitten nou weer in het kabinet. En het kabinet wil alleen maar minder boeren. Maar je ziet nou in deze tijd van oorlog, want het is gewoon oorlog, zo beschouw ik het. We hebben nou zelfredzaamheid, maar we hebben. En zelfredzaamheid kunnen we creëren door onze eigen boeren goed te koesteren, onze eigen producten hier te houden in plaats van te exporteren. En bijvoorbeeld de goede piek die wij hebben, gaat naar Oekraïne en wij krijgen de baggerpiek, maar de hormoon erin krijgen we waarom in uw supermarkt. Talsma, dank u wel. Je had ook nog de vega hen op het heden. Hè? Valt me net al, mag ik eerlijk zeggen. Maar goed, dat is persoonlijk. Ja, mevrouw Klinkenberg, waar willen jullie het even nu dagen? Ik zal heel graag de heer Soepboer uit willen dagen. Nou, kom erbij. Ja, misschien wel weer over de blauwe container. Maar, mevrouw Klinkenberg, waar wil je het mee moer gaan? Ik wil het graag over een stelling uit de kieswijzer hebben, waar gesteld wordt, even kijken hoor, de gemeente moet de vestiging van een AZC tegenhouden. En daar heb ik uw antwoord gezien. En dan denk ik, hoe kan het nou? Ik ken de Even net elke niet in wit had. Wat is het antwoord van de FNP? Het antwoord van de FNP vindt dat de huidige asielbeleid tekortschiet en integratie bemoeilijkt. De gemeente en lokale gemeenschap moeten naar rato aan hun plicht voldoen om de ontheemde medemens op te vangen. Dat klinkt mooi, zoek zitten. Nee, ja, maar ik wil weten waarom u toch tegen een AZC stemt. U was het ermee eens om die vestiging tegen te houden. Terwijl ik en de FNP in het verleden als juist
de partij die vooruit liep, loopt en liep als het ging over een AZC. Waarom moet je het noteren? Nou, volgens mij had mevrouw Klinkenberg kijk het antwoord al voorlezen. Want wat het de FNP omgeeft is dat, zullen wij zeggen, net we maar geen mensen opvangen. Hè? Sterker nog, in deze tijd vinden we juist bijvoorbeeld mensen uit Oekraïne die tot dit stuit hierheen komen, die moeten we zeker opvangen, want wij zijn de regio. Hè? Dus, Maar mensen uit Afghanistan net. nee, absoluut wel. Hè? Maar dit weer nou even een actueel ding. Wat wij bezocht hadden daarop te schrouwen, en ik denk dat we dat keurig doen hebben, dus misschien dat mevrouw Klinkenberg het aan nog een keer voorlezen kan, is dat wij vinden dat het asielbeleid net goed is. Wij zeggen net nooit meer mensen opvangen. Wij zeggen alleen nog grote AZC's. Zodat dat nou is, net alleen nog voor de regio, maar ook voor de mensen die erin opvangen worden, is het net. Maar is dat net een beetje raadje zitten? Wij vinden het landelijke beleid op dat moment net goed. En daarom willen we, hoewel we er eigenlijk wel voor binnen, toch alleen nog maar stemmen als je nog een aanvraag voor een AZC-centrum komt. Nee, natuurlijk niet. Want wij willen deze mensen, en dat zeiden we heel keurig in het antwoord, opvangen naar Rato. En ik had een voorbeeld jongen, van mensen die het opvangen worden ben in de Mierskip, in de dorpen, die het volle beter echt naar integratie komen, die volle beter echt in de Mierskip daar rug komen, dan had je ze alle keer in containers trouwen in een AZC. Dat is wat wij zeggen. Nou, ik ben heel blij met dit antwoord. Ja, dat staat er ook, maar u geeft toch... Zie je het er in het Fries misschien? Nee, hè? Nee. Maar u zegt, de gemeente moet vestiging van de AZC tegenhouden. En dat is toch wel heel erg streng, want ik ken de FNP alleen als degene die voor een permanent AZC was. Dus als u nou met andere oplossingen, u geeft al een antwoord, en ik snap u ook, u legt het nu goed uit, maar u geeft geen oplossing. Hoe we dat dan wel zouden moeten doen. Nou, nog even een kwart aan die oplossing. Nou, dat krijgt wel dien. In een Mierskip opvangen naar Rato. Aard, schaal en karakter. Daar ga je hem weer. Ja, ik ben er al bang voor. Dank u wel. Nou, dan maar we het even zeggen. Hoe vier ben we? Oh, Braaksma. Nou, ik ben benieuwd waar je eens even te pakken gaan willen. Nou, ik val mij net te pakken, misschien wie dat in de tijd opzet, maar ik wil wel iemand met Boortman erover hebben. Op Borman. Ja, maar, ja, dat begrijp ik. Wat voor probleem heb je mee? Nee, volgens mij hebben wij net zo'n grote probleem, meer denk ik uitdagings. De heer De Vries die had onjoen in een laatste vergadering met over de squalen. Van, nou ja, we gaan een heel squalenbestand in uw nieuwe gemeente, die al lang vernaaid werden moesten. Nou, toen hebben wij daarover gedacht hoe we dat oplossen moesten, want er is dus nooit genoeg geld daarvoor. Jongen dat de laatste 4 jaar de bouwkosten met 52% omheen ben, hebben wij meer dat wij op een manier uitdacht hebben, en dat is vrij simpel trouwens, erop progressief aan te schreeuwen, alleen volgens de gemeenteverordening is dat momenteel niet mogelijk. Dat is ingewikkeld, meisje. Progressieve stemmen, dat weet ik wel, maar progressief aanschreeuwen? Progressief gestaffeld. Dus bijvoorbeeld de eerste... Oh ja, dan begrijp ik het. Ja, progressief is gestaffeld. Sorry, ik zit niet taling naar B2. Even een kwartje op puntdeel zetten. Wat verwiet jou nou zin? Nee, ik verwiet zin niks. Ik vrees je mijn werking om mij achter u staan te gaan om de verordening zou te verordening dat wij binnen 4 jaar hier, onder andere een dag naar college, maar ook de horenskwal. Nijbouw van skwal. Ja, mijn fase, dat moet jou even mijn miniers wezen. Ik heb dat even hier aankaarten. Nou, we zijn erover eens dat wij dat mijn fase oppakken moeten. Want daar ben ik een heel schoftal mooi dwaande om dat van elkaar te krijgen. En volgens mij leidt ik aan in de RIE voor om daar naar de financiën te zien. En wij gaan nog even uit van de bestaande systematiek mooi afschreeuwen. Maar progressief staffelen, dat zou je net zitten. Nou, het punt is, en dat is wat wij in eerste instantie ook waarom jong houden in de RIE, is dat je daarmee mogelijk die lessen naar de toekomst verschouwen. En ja, dat zou... Nee, maar dat is wat doelzijn is. Nee, ja, sorry. Nou, dat is een mooi verhaal. Als je zeggen wat momenteel de inflatie is, dan zeg ik het netjes hadden 4%. Als we pas op 4 jaar bouwen, heb je die 24%. Als je de eerste 10 jaar net aanlossen, maar dat verschouwen naar de laatste 20 jaar, dan los je met euro's aan die nog geen 20 cent meer werk zijn. Dus het is alleen maar winst. Je kunt miljoenen van oorhouden. Dat mag zelf ik wel ook.
Ja. Nee, het klinkt heel mooi en daarom heb ik al eerder een keertje in braak met zo maar net aan deze tafel van we moeten dit dan nog eens even goed beginnen, want de tijd is er nog voor om echt na juni, juli als de perspectief nou te laten om daar nog eens even goed naar te zien. Het eerste antwoord wie dit van hey, we lezen een hypotheek op de toekomst, dat maken we misschien net wel, maar als dat net zo is, dan maken we hier zeker naar zien. En wij denken dat mij altijd. Weer watje dat we net meer bouwen kunnen, maar dan ben ze wel 42% jonger en dan lezen we de echte lessen op de toekomst. Dank u wel. We moeten er ook bij wezen. Daar komt het eigenlijk op del. Nou ja, dat is wel steenbloek. Ik zou zitten, kom aan deze kant. Besjoe je de verhouding is met een orenblik van de andere kant. Zit er heel veel in. Waar zijn jouw uitdagen willen? Nou ja, want ik denk blauw steen, want ik wil de heer Talsma wel even wat vragen. Nou, die kent Erik steen, hè? Zo, dan zit er eens even mooi jeugd van die camera hoor. Ik kan de mensen hem thuis goed zien. Je zag hem net zo gauw hoe de hollen trouwens, maar toch. Wat wil jou eens even het val is? Nou, een actueel thema. Want Sin had heel wat dwaande van hoe de situatie op dit moment is in Oekraïne. En wij zijn als partij van ja, wij zijn voor een AZC en we zijn voor het netopvang van vluchtelingen. En ik zou heel graag weten willen hoe de BVNL daarin zit. Want wij jaren nota in alle papieren die wij straks kregen naar verkiezingsprogramma's, dat jou daar het zin binnen. Ik ben Tjen op mijn AZC, ja, klopt. En dat is net zozeer Tjen op vluchtelingen, maar wij ben ook eens een keer vol hier in het Lidse landje. Wij moeten Tjen dat we vluchtelingen in de regio opvangen kunnen. Begelijks de Syriërs die hier kwamen binnen. Kuwait is een oorlogsvrije staat. Zit er stiefje in. Is een oppervlakte van je welste waar je wel 100.000 containers bij elkaar zetten kennen. Dat is een eigen regio. En dat moeten we daar heel veel sturen, maar we ze daar opvangen. Als het dan ook weer vrij is in Syrië, kun je zo snel mogelijk weer waarom. Dit verhaal ken ik en het verhaal van de AZC ik, maar ik stel een orenvraag. En ik wil heel graag weten hoe je denkt over het opvangen van vluchtelingen uit Oekraïne op dit moment. Nou, dat kan we heel goed zeggen. Oekraïne hebben een bondsgenoot is dat, dus dat ben je vluchtelingen, dat ben nou burgers van Europa. En die moeten we opvangen, ja. Dus jouw maakt je verschil tussen mensen uit Afghanistan, uit Syrië, maar Oekraïners? Ja, op dit moment wel, want die Oekraïners komen aan zo waarom, die blowen je net, want die willen heel graag hebben waarom hun eigen land. Maar nou zou jouw eigen partijleider, BVNL landelijk, zou het iets heel anders. Nee, die zei het ook. Eerst dat krijg ik al zei hoe het Syrië gebeuren. Eerst dat we in Duitsland, Polen, bij de grens opvangen kunnen. Dus, maar Jilt, stiepen die weer oorsbouwen moeten, jou wordt Jilt tegen, vangen ze daarop. Maar. En wat mooi dat kastje, Talsma? Ja, jongen, maar luister, dat zijn landelijke thema's, de hoeveel gemeentelijke. Maar wij willen het juist graag in deze gemeente. Wij staan klaar om mensen in Jere op te vangen. Ja, maar je wil altijd Jilt Jan en later zien naar de beurscollega's. Nou ja, ik ben net bij die opmerking welkom. Ik vreeg je nou naar vluchtelingen. En Joost zei ze van, nou, ik wil daar Jilt in stappen. Maar dat is geen Jilt van de gemeente. En wij moeten ook een inzet op plegen. Maar luister, landelijk wordt het regeld door het COA. Ja? Dus we hadden er helemaal niks te zeggen als gemeente. Je kan ze wel ophelden willen. Ja? En je kan ze hier wel in de helden willen. Maar het hoeft helemaal niet. Wat ik al zei, je kan alles wel willen, maar je kunt beter daar horen. Het laatste wordt voor jou? Nou, het is net het COA. Het leidt nou op het stuit bij de veiligheidsregio. En het leidt dus echt bij Friesland. En bij de burgemeesters, die hadden vanmiddag ook nog hoe vergaderen, hebben ik de Nijshoesjongen. Wij willen heel graag hier, in het verleden wat er is, om mensen hier op te vangen waar wij in voorzien. Punt is maken, dank u wel. De volgende U-dager. En nou, ja, dat is het eerste aarzelende applaus van de jongen, maar het is welkom. Het CDA, waar zou jou nog wel eens even wat vreetje willen? Nou, ik hier eigenlijk ik haal eigenlijk 2, maar dat kan het. Nee, we doen al die dingen, dat binnen spelregels. Ja. Dat binnen spelregels. Nou, het triggert me op beide punten heel erg. Landbouw en windenergie. Maar, nou de knoop erop hakken. Talsma, kom maar. Talsma, herinner we. Ja. Ja, sorry. Nee, daarom, dat dacht ik al. Hey, het gaat even over de windmoen. Je zei ze dus, wij willen helemaal geen windmoen. Maar als ik nog zoek naar bijvoorbeeld Ternaert. De wat? Ternaert, het dorp Ternaert. Dat had een energiecoöperatie. Die is bezig om een windmoen, een dwarsmoen van 100 meter hoog willen ze realiseren. Hoe stel je dat in over? Voor de omzaagje. Wat zijn je voor de omzaagje? Die moeten er eens komen. En waarom dan net? Omdat ik al vaker zei, windenergie zullen wij helemaal niks zien. Nou, Ternaert zoekt dan heel skoft iets in windenergie. En dat kan een voorbeeld wezen voor juist voor de hele gemeente, om het op te pakken. Want Ternaert had al 30 jaar in de al maar begonnen. En dat is een coöperatie en dat helpt voor het hele dorp. En dan is het iets wat Joket zijn, dat maakt net naar die grote datacentra en maakt net heel Nederland in. Nee, oh sorry,
Wie jou dat net? Oh, Maar goed, als het dorp het nou graag wil, waar ben jij dan om te zeggen, maar het gebeurt net? Ja, maar ik wil van landschapvervuiling horen, meneer Koster. Het gebeurt gewoon net. Zolang wij in de riet zitten, zullen we het geen wiemoenen verzetten. Wij willen geen wiemoenen hebben in ons gezichtsveld. En als ze er al komen, dan zagen jou ze persoonlijk om. Nou, dat wil ik net zeggen, dat is baldadig en we zijn net baldadig. Maar ik zou zeggen van de snijbranden er zo snel mogelijk weer in. ja, en dan nog wat. Als ik hier in dat Hallen, het bedrijventerrein, echt wel heel duidelijk de vraag deelt om echt windmoedel te zetten. Omdat ze gewoon hun bedrijfsvoering net meer rondkrijgen. En omdat de gasprijzen zo hoog zijn, de energieprijzen. Dat ze graag hun eigen zelfvoorzienende zaak willen hebben. Hoe denk je daar dan over? Ik denk dat er een ooroplossing ben. Ja, die microfoon heel dit is. Hij blijft nog staan, hè? Ja, dat is wel mooi. Ja, ik heb wel wat zeerder rekeld, maar. Daarom. Dus ik vind gewoon een hele ooroplossing. Zonnepaneel op al die grote daken daar kun je hun ook zelf redzaam met me wijzen. Met die wienmoen, jou bent op net één wie is een oer te helden. Als mensen dat nou heel graag willen, sterker nog, het is een issue. We willen het niet in het college als ze per se wiemoens gaan willen. Je hebt het eerste breekpunt te pakken. Ja, nou, oké, nou dank u wel. Dit is in elk geval helderheid werd we soms om ziekje matten, maar dit kwam samen spontaan uit de moeder van deze listloeker. Ja, de Waddenpartij. Ik ben benieuwd wat jou uitdagen willen. Een van die orenkleurrijke partijen? Of? Niemand. Ik vind het een slecht onderdeel van deze avond. Want? Je vraagt heel nadrukkelijk voor een tegenstelling. Hè, en dan moet ik de strijd in die tegenstelling met iemand aangaan. En dan hopen we dat ik win. Vind ik helemaal niks. Nou, je kan niks zeggen, het debat is bedoeld om standpunten helder te krijgen. En je kan bijvoorbeeld een partij kiezen die het heel dichtbij jou zit, maar wij van jou toch vinden, krijgt op belangrijke details, wieken wij van waarom. En die wil ik even scherp krijgen. Ja, maar dat doe je aan de hand van stellingen. En dat doe je niet aan de hand in de hoop dat je iemand in een kleine discussie tot iets kunt verleiden waardoor jij als winnaar uit de bus komt. Maar het zit jou vrij om net gebruik te maken van deze mogelijkheid. Dank u wel. Nou, de FNP krijgt nog de kans. En dan, we wonen eigenlijk op jou wat zien en nu komen. En volgens mij slag het al aardig. Maar waar woont jou nog wel even jonker Johan? Graag mevrouw Skoorstra van het CDA. Nou, kom erbij. En waar maakt het ook in? Nou, ik hoop eigenlijk dat het net eens een discussie wordt, dat we het heel gauw in zijn. Maar dat mag blikken vanzelfs. Dus Hazelaar, misschien wordt het wel een vredespijp. Dat zou ik kennen, een figuurlijke dan. Ik leuk lekker een sigaar. Maar werd het ook jit? Johin het krijgt toe framing, vrouw Skoorstra. Nou, dat vond ik nogal een aantijging. Dan loop ik me dat persoonlijk net heel bot om. Maar nou ga ik wat jongen en dat vernuiveren mij eigenlijk heel bot. Wij hebben in oktober een amendement inzien in de Rie om de spoedzorg in de Sionsberg te krijgen. Een van de partijen die daar Tjinwest had, je rier het al, dat is jouw CDA. En dan zul ik jou met grote groene sjalen en bombari voor de Sionsberg staan om te zeggen wij zijn pontificaal voor de spoedzorg in de Sionsberg. Dat bij wij gaan wij in ons programma staan, maar het zelfs uitbreid worden, want wij vinden zo'n regio, of het zien het zo'n ziekenhuis, maar zo'n functie. En nou jouw vraag, hoe kan dit? Ja, nou ben ik mag ik eerlijk zeggen dat ik dat even net helder voor de bril heb. Ik weet wel dat wij in ons verkiezingsprogramma extern hebben, dat wij als regio steenmaten voor de Sionsberg. En daarom staan wij daar ook, ben wij op werkbezitten Wester. Dus wij staan daar net pontificaal shotomites met de Sionsberg. Wij staan daar, wij binnen West, we hebben er een gesprek gevoerd en we hebben zien hoe de Sionsberg bezig is en dat hartstikke goed rent. Ik hier het net in je naam, want het alleen nog in je programma staan hier. Maar je kan net in oktober dit zien houden willen, €24.000 cofinanciering om de spoedzorg te krijgen. En dan vervolgens, en ik neem het jou persoonlijk net kwalijk, laten we dat voorop stellen. En dan vervolgens daar pontificaal ervoor staan, erin sturen, stikken en oerskrouwen, want dat is wel wat er gebeurd is. En dan denk ik hoop je dus, achteraf, in retroperspectief, dat jou nou als nijlistloeker van het CDA zeggen, ja, dat is spietig dat dat toen gebeurd is, want wij zijn 100% met de FNP eens dat die spoedzorg daar komen mat. Ja, maar dan kom je even op een wezenlijk verschil van financiering. Het wordt dus ook overfinanciering voor spoedzorg. Maar wij binnen als gemeente geen zorg verliezen. Wij moeten zien dat het faciliteerd worden mat. En wij binnen net degene die de zorg betalen mat. Net die zorg. Je kan alleen nog maar, zeg maar, voor een goede faciliteit bij de Sionsberg wezen, als je goed de beurs loeken willen?
Nou, wat ik om mevrouw Schoorster dan vreeg je wel eens zo, is altijd nou zo is dat het om een paar boezenden oergaan maat. Dan ben je dus net bereid om naar de beurs wat te loeken, maar je hoeft je wel dat de spoedzorger gewoon komen wat en dat je daar maar sjaal daarvoor stemt met de campagne voeren. Ja, wij staan sowieso voor de Sionsberg en dat is wat wij zeggen. En wij vinden inderdaad dat wij net mij betalen kunnen om zaken die dus regelmatig worden door het ziekenhuis zelf. Dus maar niks kost je. Dat zei ik net. Faciliteren en ervoor zorgen dat je bloot, dat kost echt al genoeg inzet. Geen yieldkastje. Dat soort zaken betaal je als gemeente net. Want dan kunnen we ze heel beter in orenzaken stellen. Die het echt om zorgen gaan. Wat we wel het voor gaan. Nou, hier zetten wij de punt. Dank u wel. En dat dank u wel, dat geldt zelfs voor alle listloekers en ik voor de meesten in de zaal en de meesten thuis. Die het mij harken en mij schoen ha. Want ja, je hebt natuurlijk die berichten ik wil mij krijgen dat het lang net altijd leuk is om in de politiek te werken. Mensen die het op sociale media aanmaken worden, die het baggeroer haar heen krijgen, die het lelijke mensen soms van het door krijgen, die het vervelende telefoontjes krijgen. Deze mensen, al hier actief, vaak voor een paar centen als rietsvergoeding, dan kun je beter een krantenweek nemen, hak vaak jet. Maar die het dus kennelijk net om een centen doen, maar om wat oors. Omdat ze vinden dat ze die verantwoordelijkheid voor de meerskip nemen moeten. Daar neem ik Jip mijn pet voor aan. Weet je hem verder inhoudelijk ik krijg verstaan. Dus ik zou zeggen, als gewone burger, dank u wel. En wat een verplichting. Ja, applaus. Terecht. En er gaan zelfs mensen bij staan. Mooi. Maar dit applaus betekent eigenlijk dat Jim, ik als een soort zendeling dadelijk deze gemeente inmaat om al die mensen ervan te overtuigen. Meid je nou ik gebruik van dat recht om te stemmen? Want het is toch schandalig dat de helft van uw thuisbloot, als er een kans is om te zeggen, die kant maakt het uit. En helemaal dat we in de achterholen hebben wat we aan het begin zijn, dat we saviers wezen met uw vrijheid en met uw democratie. Ik hoop dat Jim op de verkiezingsdag waarschuwen weken of die dagen daarvoor, als je hem liever wat minder druk te hebben willen, der gebruik van meidje. Deze mensen zetten haar de komende 4 jaar hier weer volslijn in voor de gemeente, als Jim dat als eerst een goed idee vinden. Ik vond het aardig, ik vond dat ze hun best deden hier. Nog een applaus voor elke hier en dadelijk even 1 op 1. Voor de mensen die hier binnen, we kunnen nog even een slokje krijgen en even 1 op 1 contact met de listloekers van de meesten thuis. Dank u wel voor het zien. Man, je bent er weer met dezelfde acteurs, maar dan in een oren arena, dan in München-Ziel. Graag tot dan. Vrij wordt in de leer. Het draait me vrij wordt in het leven om. Heel spannend en denk je, ja, wat kunnen we doen? Wat kunnen we doen? En wat we doen kunnen, ja, dat doen we. Wij hebben al gauw een aanvraag van een zoon van, want we hebben kleinopvang hier voor Albanië.